kijkers en luisteraars misschien. Een raadsvergadering vanavond met een behoorlijke agenda. Bestemmingsplan Buitengebied. Bestemmingsplan Westerhaar, Vriezenveense Wijk. Koopzondagen. Frauke Bramer staat naast me. Raadslid van het CDA. Kom even hier naartoe, Frauke, want de camera kan ons niet door een technisch probleempje niet allebei in beeld brengen. Maar jij bent belangrijker vanavond, want je gaat een motie indienen of een amendement bij het onderwerp koopzondagen. Dat is een amendement, zoals ik in de wandelgangen vernomen heb, waarin het CDA, een pertinent tegenstander van de koopzondagen, een wijzigingsvoorstel gaat doen waarbij jullie proberen aan te geven dat de koopzondagen in alle kernen toegestaan moeten worden. Kun je ons dat eens uitleggen? Want het roept vragen op in eerste instantie. Zeker kan ik dat heel goed uitleggen. Het CDA is nog steeds tegen koopzondagen in Twenterand. Maar we zijn ook realistisch genoeg om in te zien dat waarschijnlijk met deze raad de koopzondagen wel doorgaan. En dan vinden wij het heel belangrijk dat het gelijkheidsbeginsel toegepast wordt. Dat wil zeggen, als we dan toch koopzondagen krijgen en wij kunnen dat niet tegenhouden, dan vinden wij dat het in alle kernen het gelijkheidsbeginsel moet gelden. Alle kernen open of alle kernen dicht. En wij vinden het van wezenlijk belang om dan hierbij ook nog te noemen dat alle ondernemers zelf bepalen of ze wel of niet opengaan. Ja, gelijkheidsbeginsel, dat snap ik. Alleen lag het niet veel meer voor de hand om zo'n soort amendement bijvoorbeeld over te laten aan de collega-oppositiepartijen zoals de VVD of de PVV? Nee, dat vind ik niet. Het CDA kan hier compleet achter staan en wij halen dat alle twee heel los van elkaar. Tegen koopzondagen, maar voor het amendement, gelijkheidsbeginsel in alle kernen en niet bijvoorbeeld al Vriezenveen en Den Ham op achterstand zetten. Maar tegen koopzondagen stemmen, dan stem je dus ook voor een gelijkheidsprincipe, want dan komt het in geen enkele kern voor. Dat klopt, dat zouden wij het allerliefste zien. Maar nogmaals gezegd, we zijn realistisch genoeg om te beseffen dat waarschijnlijk een meerderheid van de raad gaat instemmen met koopzondagen in Twenterand. En vandaar dat wij ervoor gekozen hebben om dit amendement in te dienen. Okay. Succes en we gaan zien wat het gaat worden. We hebben ook vernomen, kijkers, dat er nog een motie vreemd wordt ingediend. En dat doet de VVD. En dat gaat over de eikenprocessierups. En uiteraard komt de PVV ook met een amendement over de koopzondagen. En dat zal inhouden om het helemaal vrij te geven in de complete, volledige gemeente. En speelt daarmee ook in op het gelijkheidsbeginsel. Ik wens u een prettige vergadering. Ik verzoek u voor zover te gaan staan voor. Ik zal wel het ambtsgebed uitspreken. Onze Heer in de hemel, uw naam heiligen wij. Wij zijn hier als raad van onze gemeente bijeen. Ieder vanuit zijn of haar eigen persoonlijke levensovertuiging om besluiten te nemen voor de inwoners van deze gemeente en hun omgeving. Wij vragen u om wijsheid en inzicht bij het uitoefenen van onze verantwoordelijkheid, zodat bij de uitoefening van de gemeentelijke overheidstaak de gerechtigheid in de gehele samenleving wordt bevorderd. Dit vragen wij u in de naam van Jezus Christus. Amen. Ik open de vergadering, heet u allen van harte welkom, raadsleden, college, op de tribune, publieke tribune, en ook als u meekijkt, meeluistert, allemaal van harte welkom en ik hoop ook dat u de vergadering goed kunt meemaken. Ik heb een bericht van verhindering ontvangen van de heer Engels en verder is iedereen aanwezig en uiteraard de vraag
Maar er wordt aangewerkt of iedereen de presentielijst heeft getekend. Want zo niet, dan mag u ook niet stemmen. Maar iedereen heeft getekend. Dan ga ik over naar de vaststelling van de agenda. En vooraf heb ik daarbij het volgende voorstel, wat ook in het presidium is besproken, om agendapunt 13, het agendapunt met betrekking tot de jaarstukken 2018, om die te verschuiven naar 9 juli, aan het begin van de vergadering bij de kadernota, omdat een aantal stukken nog niet ontvangen zijn. Kunt u daarmee instemmen? Dan is ook het voorstel besproken in het raadspresidium. Dus het overleg, er worden geen besluiten genomen, is het overleg van fractievoorzitters om agendapunt 12, de extra financiële bijdrage aan de klampen, ook vanavond niet te behandelen, maar ook door te schuiven naar 9 juli, omdat daar een koppeling zit met de jaarstukken 2018. En dan is het voorstel om de vergadering van 9 juli, om die om 2 uur te beginnen. Dan beginnen we met de jaarstukken 2018, dan de extra financiële bijdrage aan de klampen en dan vervolgens de kadernota, zodat we voldoende tijd hebben voor de bespreking van de diverse stukken. Kunt u daarmee instemmen om de agenda op deze punten aan te passen? Dan is al dus besloten. En dan kijk ik of er nog andere punten zijn die ingebracht kunnen worden. Dat is eerst de heer Reusken van de Partij van de Arbeid, GroenLinks. Aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Ik zou graag een motie vreemd in willen dienen aangaande SOECO. Dank u wel. Conform ons reglement van orde is het zo dat een motie vreemd is een onderwerp wat niet op de agenda staat, om die aan het einde te behandelen. Maar we hebben ook in het presidium, omdat er nogal wat mensen zijn die dit willen volgen, het overleg gehad en het voorstel is vanuit mijn kant om het wel 13a te noemen. Dat betekent aan het eind. Maar om dan deze motie na agendapunt 9 te behandelen. En agendapunt 9 is de evaluatie pilotkoop zondag 23 december 2018. Dus na agendapunt 9, in tegenstelling tot ons reglement van orde, maar na overleg in het presidium, om dan de motie vreemd met betrekking tot SOECO te gaan behandelen. Ik kijk de raad rond. Ik ga ervan uit dat u daarmee kunt instemmen. Zo gaan we dat op die manier doen. En dan geef ik het woord aan de heer Kobus. Aan u het woord van de VVD. Ja, voorzitter. De VVD wil graag een motie vreemd indienen omtrent de eikenprocessierups. Oké, dank u wel. Dan zal die, indien de raad daarmee instemt, toegevoegd worden als agendapunt 13b. Dus die zal als laatste behandeld worden, de motie eikenprocessierups. Kunt u daarmee instemmen? En dan kijk ik nog eens rond of u nog iemand stemming wil over de hele agenda die we net conform vastgesteld hebben. Niet, dan is de agenda conform het voorstel gewijzigd, vastgesteld. Dan is het derde agendapunt het vragenhalfuurtje. Daar heeft niemand zich voor aangemeld. Dus die is daarmee ook dit agendapunt afgehandeld. Dan ga ik naar de agendapunt 4. Vaststelling, verslag, raadsdebatten van 11 juni 2019. Er zijn geen wijzigingsvoorstellen binnengekomen. Voorgesteld wordt er ook om het verslag ongewijzigd vast te stellen. Wenst iemand daarover stemming? Zo niet, dan is al dus besloten. Dan ga ik naar agendapunt 5. De vaststelling van de besluitenlijst van 21 mei 2019. Ook daar zijn geen wijzigingsvoorstellen binnengekomen. Voorgesteld wordt er ook om de besluitenlijst ongewijzigd vast te stellen. Wenst iemand daarover stemming? Zo niet, dan is ook aldus besloten. Dan ga ik naar agendapunt 6, de ingekomen stukken. Wenst iemand het woord met betrekking tot dit agendapunt?
voorgesteld wordt om de procedurevoorstellen over te nemen en de lijst vast te stellen. Wenst iemand daarover stemming? Zo niet, dan is ook al dus besloten. Dan ga ik naar de akkoordagenda. En de akkoordagenda wil zeggen dat er niets over gesproken hoeft te worden in deze raadsvergadering, maar dat er besloten kan worden. Het eerste agendapunt 7 is het bestemmingsplan buitengebied partiële herziening Nieuwe Daler Veenseweg 22 tot 24. Wenst iemand stemming? Wenst iemand een stemverklaring af te leggen? Zo niet, dan is het voorstel zonder hoofdelijke stemming aangenomen. Dan ga ik naar agendapunt 8. Bestemmingsplan Westerhaar Friese Veenseweg 2015. Partiële herziening Hoofdweg N1091. Wens iemand stemming of een stemverklaring? Dat is niet het geval. Dan is ook dit voorstel unaniem aangenomen. Dan ga ik naar de bespreekagenda. En agendapunt 9 is bespreken van de vervolgmotie evaluatie pilot koopzondag 23 december 2018. En ik geef als eerste de heer Veldmeijer het woord. Aan u het woord, meneer Veldmeijer. Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, laten we beginnen te zeggen dat de Partij voor de Vrijheid blij is dat we vooruitgang hebben geboekt op het dossier koopzondag. En er is al veel over gezegd. De standpunten van de partijen zijn bekend en we gaan vanavond geen herhalingen van zetten doen. Maar naar aanleiding van alle debatten die we hebben gehad, de enquête, de inbreng van de sprekers, maar ook naar aanleiding van gesprekken die we hebben gehad met ondernemers, komen we toch tot de conclusie, tot een conclusie namelijk dat ondernemers eigenlijk zelfs moeten kunnen bepalen of zij hun winkel open doen en op welke dag. Dus ook eventueel op zondag. En het kan niet zo zijn dat inwoners bepalen of een ondernemer zijn winkel wel of niet mag openen. De ondernemer onderneemt voor eigen risico, schept werkgelegenheid en het MKB is de motor van onze regionale economie. Onze maatschappij, onze economie, draait op ondernemers. En hij of zij kan wat ons betreft zelf inschatten of opengaan op zondag lonend is of niet. En hij kan samen met collega's zelf al bepalen hoe vaak er een koopzondag zal zijn. En de praktijk zal wellicht zijn dat supermarkten iedere zondag open zijn en de andere winkels minder vaak. Laat de markt gewoon zijn werk doen, voorzitter. Voorzitter, toen de kinderen wat klein waren en reden we ieder jaar naar een aantal jaren achter elkaar naar Italië. En dan stond ik iedere morgen op, u kent het vast wel, om naar een klein dorpje te gaan om lekkere broodjes te halen, heerlijke kaas en vleeswaren. En dan kwam je terug en de rest sliep nog en dan maakte je het ontbijt klaar als goede vader, om het zo maar te noemen. En om 12 uur was het winkeltje weer dicht. En de eigenaar bepaalde zelf wel wanneer het zinvol was om open te gaan en wanneer het zinvol was om weer dicht te gaan. Hij bepaalde dat zelf. En deze situatie staan wij ook in Twenterand voor. En wanneer wij willen concurreren met Almelo en met Hellendoorn, zullen we met de tijd mee moeten gaan. En wanneer wij een goed vestigingsklimaat willen hebben en behouden, moeten wij concurreren met andere gemeentes. En wanneer we echt werk willen maken voor toerisme, moeten wij toeristen wat te bieden hebben. Tot slot, voorzitter. Inwoners van de kernen Westerhaar, Friese Veense Wijk, Vroomshoop en Gierdijk willen het liefste de winkels iedere zondag open. Met name de supermarkten. En de PVV heeft begrip voor de mensen in Friese Veen en Den Ham dat ze geen voorstander zijn van de koopzondag. Maar wat ons betreft wegen de belangen van de ondernemers zwaarder. Omdat wij zonder ondernemers allemaal in armoede zouden leven. Wij zijn hun veel dank verschuldigd. Zij houden onze economie draaiende. En de PVV heeft vrijheid hoog in het vaandel staan. De vrijheid om zelf te beslissen. En vandaar, voorzitter, dat wij een amendement indienen die dit ook mogelijk moet maken. De heer Jonker heeft een vraag nu. Meneer Jonker, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Ik luister naar het betoog van de heer Veldmeijer. U hebt belangen van de ondernemer hoog in het vaandel staan. Maar de PVV is ook namelijk de partij die Henk en Ingrid hoog in het vaandel heeft staan. En dit college heeft de opdracht van de raad uitgevoerd. En er is heel nadrukkelijk aan de orde geweest wat Henk en Ingrid wil.
En welke belangen stelt u dan boven? Die van de ondernemer of van de burger? Meneer Veldmergen, u het woord. Ja, dank u wel, voorzitter. Dan zou ik tegen mijn collega willen zeggen, kijk de uitslagen nog eens naar van de enquête. En dan zult u zien dat de meerderheid, met name van de inwoners in Vroomshoop, Geerdijk en Westerhaar, Friese-Veense Wijk, de winkels vaker open willen en met name de supermarkten. Dus vandaar dat we ook ons in ieder geval gesteund voelen door die drie kernen. En voor wat betreft de andere kernen waarvan de inwoners zeggen, ja, we hebben liever niet een koopzondag. Dat snappen we heel goed. Alleen, we vinden het heel raar dat een ondernemer in Friese-Veen, als hij open zou willen gaan, dat hij dan belemmerd wordt door de regels die wij hier met elkaar afspreken. Wij vinden dat die keuze bij de ondernemer zelf moet liggen. Aanvullende vraag, meneer Jonker, aan u het woord. Ja, voorzitter. De enquête heeft ook uitgewezen dat 62% gewoon ook aangeeft dat de zondag of de koopzondag het niet leuker opmaakt in Twenterand. En in Vroomshoop is er gewoon veel meer behoefte en in Geerdijk ook. En we hebben ook de inspreker gehoord van plaatselijk belang Westerhaar. En die geeft ook gewoon aan dat de meerderheid van de ondernemers daar gewoon dicht vinden. Ik vind als volksvertegenwoordiger moeten wij niet alleen de belangen van de ondernemer dienen, ook die, maar ook zeker die van de burger. En daar zitten wij voor. Maar daar verschillen wij van mening, voorzitter. Maar dat wil ik even gemarkeerd hebben. Dank u wel. Oké, dank u wel. Aan u het woord, meneer. Heel kort op reageren, voorzitter. Op het moment dat ondernemers in Den Ham en Friese-Veen niet de behoefte hebben om open te gaan, dan blijven ze lekker dicht. Alleen, we willen hen de mogelijkheid niet ontnemen om open te gaan. Dat was het, voorzitter. Voorzitter, ik denk niet dat het zin heeft om het hele besluit van het amendement voor te lezen. Ik denk dat het goed is om even aan te geven wat de strekking van het amendement is. Omdat er een paar punten zijn waarop dan de winkeltijdenverordening moet worden aangepast. Ja. Dus even de hoofdlijnen, lijkt me goed. De strekking van het amendement koopzondag is dat we in principe het aan de ondernemers overlaten of ze wel of niet open zijn op een zondag, met uitzondering van eerste kerstdag. Dat is eigenlijk in het kort de strekking van het amendement, voorzitter. Dank u wel. U geeft ook aan in te stemmen met koopzondagen zonder restrictie en dan voor heel Twenterand. Als ik het zo mag samenvatten, en dan worden de verschillende artikelen in de winkeltijdenverordening moeten dan daarop worden aangepast en dat wordt ook in het amendement weergegeven. Dan maakt het amendement ingediend door de heer Veldmeijer deel uit van de bespreking in de raad. En dan geef ik nu het woord aan mevrouw Bramer. Mevrouw Bramer, aan u het woord namens het CDA. Dank u wel, voorzitter. De CDA-fractie wil graag refereren aan het raadsdebat wat is gevoerd 11 juni jongsleden over de koopzondag. Daarin heeft het CDA gezegd geen voorstander te zijn van koopzondagen. En we zullen dit ook niet stimuleren. Verder hebben we gezegd, mochten ondernemers in Twenterand om voor hen moverende redenen een koopzondag in Twenterand wensen en de meerderheid van de raad hiermee instemmen, dan overwegen wij een amendement in te dienen. Wij vinden namelijk, het CDA is de mening toegedaan dat toegewezen koopzondagen in de gemeente Twenterand voor heel Twenterand moeten gelden. En het is aan de ondernemers in het geheel Twenterand ook hun kozen of zij deelnemen of niet. Dan wil ik nu graag het amendement indienen. Ja, dank u wel. Dan maakt het amendement deel uit van de beraadslagingen. En ik probeer even aan te geven de strekking. Dan ja, dictum. Artikel 2, lid 1 van de door het college van burgemeester en wethouders voorgestelde verordening winkeltijden gemeente Twenterand 2019 als volgt te wijzigen. Voor het in artikel 2 eerste lid onder A van de winkeltijdenwet vervatte verbod om een winkel op zondag voor het publiek geopend te hebben, geldt een algemene vrijstelling voor 3 koopzondagen in 2019 en voor 6 koopzondagen per jaar in 2020 en volgende jaren van 12 uur tot 6 uur. Ik zou nog graag even iets willen toelichten als u mij dat toestaat. Ja, even voor de duidelijkheid, en dat geldt voor heel Twenterand. Dat klopt. En niet zoals het college voorstelt voor 2 kernen. Dat klopt. Ja, oké. Het CDA is realistisch genoeg om te zien dat deze raad zeer waarschijnlijk zal gaan instemmen met koopzondagen in Twenterand. En als dit een feit is, dan wil het CDA graag dat het gelijkheidsprincipe leidend moet zijn.
De ondernemers moeten zelf het initiatief hebben om open te gaan op deze zondagen. En potentiële nieuwe investeerders of ondernemers voor de kernen Vriezenveen en Den Ham moeten het niet als een belemmering zien dat zij in die kernen niet open mogen. Dan heeft de heer Smelt aan u een vraag. Meneer Smelt, aan u het woord. Ja, dank u wel, voorzitter. Hoor ik de woordvoerder van de CDA nu zeggen dat mocht het besluit worden aangenomen, dan wil ik graag een amendement indienen? Of heeft u de bedoeling werkelijk waar om nu het amendement in te dienen zoals u dat zojuist heeft voorgelezen? Mevrouw Bramer, aan u het woord. Gezien de raadsdebatten van 11 juni is het CDA realistisch genoeg om te bedenken dat deze raad waarschijnlijk gaat instemmen met koopzondagen in Twenterand en dienen wij nu het amendement in. Het door het CDA ingediende amendement, het is ingediend, maakt deel uit van, maar u heeft nog een aanvullende vraag, de heer Smelt. Ja, dat maakt het dan duidelijk voor mij en mijn fractie. Stemt uw fractie dan voor of tegen het raadsvoorstel zoals het hier voor ligt? Want met het amendement gaat u het namelijk wijzen. Hoe gaat u stemmen? Mevrouw Bramer, aan u het woord. Ja. Zoals gezegd, het CDA is niet voor koopzondagen, maar wel voor het gelijkheidsbeginsel. En dat zijn voor ons twee verschillende dingen. Vandaar ook het amendement. Dat begrijp ik, voorzitter. Okay. Ja, aan u het woord, meneer Smelt. Dank u wel. Dat begrijp ik. Ik begrijp hoe u het uitlegt. Maar ik concludeer, nou, u mag mij daarin tegenspreken, dat de CDA vandaag een historisch besluit neemt om voor alle kernen de koopzondag mogelijk te maken met haar amendement. Mevrouw Bramer, aan u het woord. Dat zijn uw woorden en uw conclusie en daar laat ik het bij. Goed, dan heeft de heer Jonker ook een vraag nu. De heer Jonker, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Ja, ik tast ook even naar de... Meneer Jonker, heeft u uw kaartje net al... Het kaartje. Nee, dat dacht ik al. Als dan bent u meneer Smelten, dat gaat hier goed, hè? Mag meneer Jonker, aan u het woord. Voorzitter, ik tast even de koers van het CDA af. U heeft het over het gelijkheidsprincipe dat leidend moet zijn. Maar u stelt ook in uw toelichting dat wij niet moeten stimuleren de koopzondagen in Twenterand. Maar met dit voorstel doet u dat. Twenterand breed. Hoe legt u dat eens uit? Bramer, aan u het woord. Ik herhaal nog maar een keertje. Het CDA is tegen koopzondagen. Maar wij gaan ervan uit dat deze raad gaat instemmen met koopzondagen. En dan vinden wij het gelijkheidsbeginsel heel duidelijk. Dat moet leidend zijn. Het moet niet op voorhand zo zijn dat twee kernen wel een koopzondag mogen hebben en twee kernen niet. Want dan zet je gewoon Vriezenveen en Den Ham op achterstand. En gezien de situatie zowel in Vriezenveen Centrum en Den Ham Centrum, zeg ik dat kunnen we er niet bij hebben. En wij laten dan het gelijkheidsbeginsel gelden. Dat is voor ons belangrijk. Even voor alle duidelijkheid, er worden eerst over de amendementen gestemd en dan daarna over het raadsvoorstel met eventueel een aangenomen amendement. Zo is de stemprocedure, even voor alle duidelijkheid. Meneer Jonker heeft nog een aanvullende vraag. Ja. Meneer Jonker, aan u het woord. Ik begrijp het niet, ik doe nog één poging. Het gelijkheidsprincipe moet leidend zijn. Vervolgens zegt het CDA, wij moeten koopzondagen niet stimuleren. Dat doet zij met dit voorstel. Het CDA heeft toch als inspiratiebron de Bijbel. Wat is dan leidend als het gaat om zo'n voorstel die linea recta ingaat tegen de C van het CDA, de 10 geboden? Dat lijkt me heel helder, want dat stelt u niet boven. Hoe kan dat te verklaren zijn? Mevrouw Bramer, nu het woord. Even uw microfoon aan. Hij staat niet aan, ja. Het CDA is nogmaals tegen koopzondagen, maar wij denken dat dat in deze raad komt, dat er koopzondagen in Twenterand komen. Het is aan elke ondernemer zelf of hij deel wil nemen aan die koopzondagen of niet. En het is ook aan elke inwoner zelf of ze naar de koopzondag toe gaan of niet. Maar het gelijkheidsbeginsel moet gelden voor geheel Twenterand. Dat is de mening van het CDA. Voor alle duidelijkheid, we stemmen eerst over de amendementen. De heer Veldmeijer heeft een vraag aan u, maar voordat we... Even voor alle duidelijkheid, het amendement koopzondag van de Partij voor de Vrijheid heeft nummer A4.
en niet motie 9, A4. Want als ik dat allemaal met het pen zou willen veranderen, dan hebben we dat ook, heb ik dat ook namelijk afgehandeld. Anders denkt u van, hé, ik had een amendement ingediend, het wordt een motie. Meneer Veldmeijer, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, ik heb twee vragen aan mijn collega. Vraag 1 is, gaat het CDA de motie of het amendement van de PVV steunen? Dat is vraag 1. Vraag 2 is, op het moment dat jij een amendement in wil dienen, dan ga je proberen achter de schermen, zo werkt het in de politiek, om steun te vergaren. Dus ik wil aan mijn collega vragen of zij geprobeerd heeft om steun voor het amendement te krijgen. En ook de vraag op het moment dat GBT, ik doe een beroep op GBT om voor dit amendement te stemmen. Heeft u dan spijt op het moment dat dat gebeurt? U dient het amendement aan, hij wordt aangenomen. En heeft u dan spijt op het moment dat hij wordt aangenomen? Mevrouw Bramer, aan u het woord. Ik heb vergeten te vermelden dat het amendement mede wordt ingediend door de VVD. Dus dat is wellicht al een antwoord op uw vraag. En ik weet dat het amendement door ons fractievoorzitter is toegestuurd. En de andere vraag, als u die nog een keertje zou willen herhalen. Spijt u wel als het aangenomen wordt? Nee. Goed, dat is een helder antwoord. Mevrouw Bramer, u dient het amendement in. En het amendement zal het nummer krijgen van A5 en zal ook zo vermenigvuldigd worden. En maakt ook onderdeel uit van de beraadslagingen. Ik kijk naar de heer Reusken. Of u nu het woord wil voeren, of dat u zegt ik wil eerst allebei de amendementen, of dat u zegt van ik ga gewoon van start, want ik ken de strekking van de amendementen wel. Heer Reusken, aan u het woord. Voorzitter, dank u wel. Koopzondagen. Volgens mij hebben we op verschillende momenten in deze raad daar al een debat over gevoerd. En het is goed dat het nu tot een afsluiting komt wat ons betreft. En er is ook al veel over gezegd. Wij hebben steeds onze steun uitgesproken voor die koopzondagen. En wij vinden eigenlijk dat het college met het nu voorliggende voorstel ook ergens anders tegemoet komt. Namelijk het luisteren naar inwoners en partijen die er allemaal bij betrokken zijn. En wat ons betreft ligt hier ook een afgewogen voorstel. Er is geluisterd naar inwoners, maatschappelijke organisaties en ondernemers. En dat kan betekenen dat er niet altijd eenheid is in verscheidenheid, maar dat er ook verscheidenheid kan zijn in eenheid. En dat is eigenlijk heel erg mooi. Voorzitter, dus wat ons betreft zijn wij akkoord met het collegevoorstel zoals dat nu voor ligt. Dank u wel. En steunen wij de beide amendementen dus niet. Dank u wel. Dan kijk even naar de heer Kobus. Wil u nog het woord? Uiteraard, u weet het hoeft natuurlijk niet, maar het mag. Aan u het woord, meneer Kobus. Namens de VVD. Ja, voorzitter, dank u wel. Zoals wij in de debatten al hebben aangegeven, heeft het voorstel precies de inhoud die wij namens de ondernemers eigenlijk hebben gevraagd, hè, wat wij voor ogen hadden. En na een uitgebreide evaluatie is dit voorstel uiteindelijk hier aan de raad gedaan en kunnen wij dat steunen. Maar natuurlijk heeft de tijd ons ingehaald, zoals we in het debat al besproken hebben, en gaan wij als VVD de amendementen wel steunen. Wanneer die echter niet aangenomen worden, kunnen wij ook leven met het voorstel zoals het ligt. Kortom, wij steunen het voorstel, maar we hebben niet behoefte om het hele debat nog een keer over te doen. Dank u wel. Dan kijkt meneer Jonker. Aan u het woord, meneer Jonker. Dank u wel, voorzitter. Allereerst de amendementen, die zal u niet bevreden dat dat geen steun van de SGP heeft. We besluiten vanavond over het invoeren van de pilot koopzondag. We hebben voldoende aangegeven dat de SGP voor winkelsluiting blijft op zondag in Twenterand. We hebben ook aangegeven het pijnlijk te vinden dat er een jaar na dato van deze coalitie koopzondag wordt ingevoerd. Zeker pijnlijk omdat binnen de coalitie dit ook verschillend over gedacht wordt. De ChristenUnie was en is en blijft tegen koopzondagen. En ook de wethouder van de ChristenUnie heeft gebruik gemaakt van haar minderheidsstandpunt. Het voorstel is daarmee ook pijnlijk, omdat het raadsvoorstel alles ademt een pilot. Maar hij wordt wel voorgesorteerd in de winkeltijdenverordening met drie woorden en volgende jaren dat de koopzondag gewoon wordt ingevoerd. En dat vinden wij niet logisch. Dat hebben we ook in het
raadsdebat al aangegeven. Verder blijft het ons de vraag, en misschien kan de wethouder daar straks nog wat over zeggen, hoe gaat u evalueren? Dat is niet bekend. Wat zijn de spelregels? Wanneer wel en wanneer geen invoering of terugdraaien in dit geval? In Vroomshoop en Westerhaar. Ik herinner mij de motie vreemd van de VVD destijds van de ondernemers uit Vroomshoop die 4 tot 6 koopzondagen wilden. Ondernemers in Westerharen hebben daar integen aangegeven bij meerderheid tegen de openstelling te zijn. Ik ga alle argumenten die uitgewisseld zijn in dit debat wat wij 2 weken geleden hebben gevoerd niet herhalen. Wij zien de 24-uurseconomie niet als een zegen. Het belast zelfs onnodig ons kwetsbaar milieu. De Bijbelse principes die samengevat zijn in de 10 geboden zijn leidend voor de SGP. Je hoort echter in deze discussie vaak dat je godsdienst en politiek gescheiden moet houden. Hoe zou dat toch kunnen? Het is onmogelijk om je achtergrond, je motieven, je levensovertuiging uit te schakelen. Je kunt dat niet splitsen. Hoe tolerant en respectvol zijn dan degenen die beweren om als het ware het zwijgen op te leggen op argumenten, motiveringen die afgeleid zijn vanuit de Bijbel of levensovertuiging. Voorzitter, gelukkig was het die ruimte hier in de Raad wel en hebben we met elkaar ongestoord het debat kunnen voeren op inhoud. Laten we daar ook met elkaar scherp op blijven. Zeker als het gaat om standpunten uit te wisselen, als het gaat om tot goede besluitvorming te komen. Ik sta hier ook niet om u te bekeren, voorzitter, het zou niet eens kunnen. We voeren het debat na Pinksteren. Dan hebben we herdacht de uitstorting van de Heilige Geest, zoveel eeuwen geleden. Voorzitter, wanneer die geest zou gaan waaien in onze gemeente of in ons hart, dan hadden we vanavond dit voorstel niet besproken. Dan was er geen pilot meer nodig, geen debat meer nodig, dan wensen we alleen maar te leven naar Gods geboden. Laten we blijven genieten van de steeds schaars wordende rust in deze jachtige tijd. In de wetenschap dat de ware rust alleen gevonden wordt in Christus Jezus. Dank u wel. Dank u wel. Dan geef ik het woord aan de heer Smelt van de ChristenUnie aan u het woord. Ja, dank u wel, voorzitter. Wij behandelen de raadsmotie over de koopzondag. Zoals ook tijdens de raadsdebatten op 11 juni uitgesproken, hebben wij daar gezegd, de uitwerking vinden wij prima vanuit het college en het zal geen consequenties hebben voor de positie wat ons betreft in de samenwerking in het college. We hebben met onze coalitiepartner namelijk gewoon hele heldere afspraken gemaakt voorafgaande aan deze coalitieperiode rondom dit onderwerp. En daar sprak respect uit aan beide kanten en heeft de samenwerking nimmer tot discussie geleid en ook nimmer tot enige vorm van conflict geleid. In ons verkiezingsprogramma stond en staat hoe wij tegenover de koopzondag staan. En in principe houden wij vast. Ons principe gaat boven welk andere beginsel dan ook. Zo hebben wij als fractie al eerder unaniem tegen de koopzondag gestemd. En hebben wij hoofdelijk gevraagd om stemming. Zo doen wij overigens ook vanavond opnieuw, voorzitter, en graag bij oproep. Zodat een ieder zelf verantwoordelijk is voor haar stem. En dat is goed in de democratie. Dat gunnen we elkaar, dat gun ik u en dat gun ik mezelf en mijn fractie. We zijn ook erg tevreden en kijken ook prima terug over het debat. Wij weten dat er verhoudingen zijn zoals ze zijn. Er zijn mensen die door de verandering in de Raad ook andere principes meebrengen. Je probeert elkaar op inhoud te overtuigen, maar je moet elkaar wel respecteren. Zo doet ook de ChristenUnie. Wij respecteren uw stem vanavond ten volste. Maar je hebt wel rekenschap af te brengen van je stem die je vanavond uitbrengt. En dat geldt ook voor onszelf. Wij nemen daar de verantwoordelijkheid voor en we kunnen niet anders, voorzitter, dan onze principes vasthouden zoals in ons programma is opgeschreven. Wij zullen dus tegen elk voorstel die de mogelijkheid opent om de koopzondagen in Twenteland mogelijk te maken, zullen wij stemmen. Zowel het voorstel van het college, dat wist u, maar ook de amendementen die erbij komen, zullen wij ook tegenstemmen. Voorzitter, dat was onze termijn. Dank u wel. De heer Veldmeijer heeft de vraag nu. De heer Veldmeijer, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Ik hoor mijn collega zeggen, op het moment dat hier een beslissing wordt genomen in meerderheid, een democratische beslissing, dan gunt de ChristenUnie ons dat. En dat vind ik een rare uitspraak. Want onder gunnen versta ik iets heel anders. Dat, hoewel ik de overtuiging van mijn collega snap, voorzitter, zou gunnen zijn dat je andere mensen
nou, drie tot zes koopzondagen per jaar gunt die wel naar de winkels willen op die dag. Dat vind ik gunnen. Op het moment dat jij een democratisch besluit respecteert, wat we hier doen in de Raad in Nederland, daarom zijn we ook een democratie, dan vind ik dat u het woord gunnen dan niet in de mond kan nemen, want dat is totaal iets anders. Heer Smelden, u het woord. Ik hoor hier mijn leerkracht Nederlands mij uitleggen wat de interpretatie is van het woordje gun. Ik bedoelde in de democratie, gun je elkaar een meerderheid of een minderheid. Dat is wat ik bedoelde te zeggen. En volgens mij, als de meerderheid een besluit neemt, dan gun je de meerderheid dat besluit. Daar gaat het om. Wat ik u zelf gun, is dat u uit uw hart en uw overtuiging straks een stem uitbrengt waar u zelf achter staat. Dat gun ik ook mezelf en mijn fractie. En ik denk dat daar voldoende meer gezegd is, want anders zouden we elkaar op het woord gunnen vangen. En dat is denk ik niet van waarde voor dit debat, voorzitter. Dank u wel. Ja, nog een aanvullende vraag. Heer Veldmeijer, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Ja, ik blijf het raar vinden op het moment dat je deel uitmaakt van een democratisch proces. En op het moment dat er dan een motie wordt aangenomen die eigenlijk indruist tegen je eigen basisprincipes, dat je dan zegt... Heel Sorry, u moet even uw microfoon weer aandoen, ja. Ja, dat je het dan zo brengt, een democratisch besluit, tot meerderheid, bij meerderheid tot stand gekomen, en dat je dat dan hier in de kring slingert als zijnde dat, is dat een kwestie van gunnen? Nee, zo heet het democratisch proces nou eenmaal. Goed, de heer Smelt heeft aangegeven hoe hij het geïnterpreteerd heeft. Aan u het woord. Ja, voorzitter. Kijk, ik denk dat het niet goed is om op dit soort manier met elkaar te debatteren. Wat ik u wel wil aangeven, voorzitter, dat onze basishouding gebaseerd is op het feit dat we onze naasten lief hebben als onszelf. Dat hebben we geleerd en dat huldigen wij ook. En van daaruit denk ik dat ik de woorden koos zoals ik ze net heb uitgesproken. Maar de interpretatie daarvan, die heeft u heel goed begrepen. En daar wil ik graag bij laten, voorzitter. Dank u wel. Dan kijk ik naar de heer Elsega. Aan u het woord, meneer Elsega. Dan heb ik iedereen gehad en niemand opengeslagen. Kijk even rond. Nee. Heer voorzitter, laten we beginnen bij het begin. De VVD kwam met een voorstel vorig jaar in oktober voor één pilot koop zondag in Vroomshoop. Toen had de VVD geen problemen met een eventueel gelijkheidsbeginsel, nu wel, zie je het amendement. We hebben toen al gezegd dat we één pilot koop zondag wat weinig vonden. Naar aanleiding van het debat is er door ons, zowel voor- als tegenstanders in onze partij, een motie ingediend om de brede te trekken via onder meer een burgerpeiling. Op één partij na is dit voorstel aangenomen. De winkeltijdenverordening die nu voor ligt is een logisch gevolg van de aangenomen motie. Het sterke aan dit raadsvoorstel is dat deze respectvol is, want er wordt zoveel als mogelijk rekening gehouden met de gevoelens die binnen de verschillende kernen leven. Dat geldt voor zowel ondernemers als inwoners. Zo is er bij de voorstanders van dit raadsvoorstel geen behoefte aan meer koopzondagen dan 6 in een jaar. En daar hebben zij redenen voor, want ook binnen een ondernemersvereniging worden beslissingen genomen op basis van democratische besluiten. Met de ingediende amendementen van CDA, VVD en PVV gaan we straks stemmen over steeds verder strekkende voorstellen. 1. We hebben een raadsvoorstel opgesteld door het college naar aanleiding van een burgerpeiling en gesprekken. Met maximaal 6 koopzondagen alleen in Vroomshoop en Westerhaar. In Frieseveen en Den Ham geen koopzondag. Een voorstel dat verder strekt is die van CDA VVD. Een pilot koopzondag met maximaal 6 koopzondagen, maar niet alleen in Vroomshoop en Westerhaar, ook in Frieseveen en Den Ham. Het PVV-voorstel is nog verstrekkender. Eigenlijk een koopzondag zonder beperkingen, behalve dan eerste kerstdag, zo vertaal ik hem even. Twijfel over de houdbaarheid van de verordening kan er niet zijn, voorzitter, want artikel 3, lid 3 van de winkeltijdenverordening is duidelijk. De vrijstellingen en ontheffingen kunnen onder beperkingen worden verleend. Aan de vrijstellingen en ontheffingen kunnen voorschriften worden verbonden. En dat is wat hier gebeurt. Kortom, het is gewoon toegestaan om de winkels in Vroomshoop en Westerhaar 3 en 6 keer te openen en in andere kernen niet. Dit is maatwerk per kern. Juist daarom is de winkeltijdenwet gewijzigd. En oneerlijke concurrentie? Gemeenten Hellendoorn, Almelo en Harderberg dan. Daar kun je ook gewoon naartoe gaan. Het is een paar kilometer verderop. En we zullen het zien bij de stemming, voorzitter. Bij ons is het, zoals ieder weet, een vrije stemming. En wilt u hoofdelijke stemming? Het mag van ons. We hebben wel wat opmerkingen over, tenslotte nog over de amendementen.
De PVV zegt van, ja, we moeten het bij de ondernemer zelf laten. Nou, we hebben de pilot koopzondag gezien in december in Frieseveen. En dan die ondernemers hebben toen ook al gekozen om dicht te zijn. Dus daarom is het voorstel ook goed, want het houdt daar eigenlijk al meteen weer rekening mee. De CDA, ja, die loopt wat vooruit op de zaken. Die weten al hoe er straks gestemd wordt. Nou, we weten het niet. We zien bijvoorbeeld een ziekmelding. Dat kan invloed hebben op een stemming. Wat wij wel vreemd vonden is de opmerking over dat Frieseveen en Den Ham op achterstand kwamen. Er werd hier door het CDA ook gezegd dat een koopzondag ten opzichte van de rest van de week niets oplevert, want je kunt je geld maar één keer uitgeven. En nu zegt u eigenlijk dat andere kennen dus winst maken, want anders zegt u niet dat Den Ham en Frieseveen op achterstand komen. Dat was het, voorzitter. Veldberg heeft nog een vraag aan u. Als u even wilt blijven staan, dan geef ik het woord aan de heer Veldmeijer. Ja, dank u wel, voorzitter. De heer Elsinga die zegt dat het raadsvoorstel maatwerk is. En als je kijkt naar de enquête, voorzitter, dan wordt er gevraagd, wat vindt u ervan wanneer de winkels in verschillende plaatsen in Twente Rand vaker op zondag open mogen gaan? Er staat daar voor 63%, Westerhaar 58%, Geerdijk 64%. Dan zou je daaruit concluderen, en u komt zelf met die 3 tot 6 keer, maar dat is niet gebaseerd op die enquête. Want als je dit interpreteert, dan vinden mensen in die 3 kernen dat de winkels vaker op zondag open mogen gaan. Bent u het daarmee eens? De heer Elsinga, u het woord. Voorzitter, ten eerste heb ik niet gezegd dat ik het raadsvoorstel mager vind. Ik heb alleen maar gezegd dat de andere voorstellen, de amendementen die ingediend zijn, dat die verstrekkender zijn. Want die zijn minimaal ook dat naast Vroom-Zoolbestra ook Frieseveen en Den Ham open gaan. Dat geldt voor uw voorstel en dat geldt ook voor het voorstel van CDA-VVD. Dit is gekomen, en ik heb net gezegd, we moeten beginnen bij het begin. Van aanvang aan hebben de ondernemers die open willen gezegd dat ze maximaal 6 keer open willen. Het is toen 1 geworden, omdat de tijd drong. Hè, dat is toen agenda technisch is er voor 1 gekozen. Dat heeft de heer Kopers destijds ook uitgelegd. Bij die ondernemers is gewoon geen behoefte aan meer dan 6 keer. We hebben vorige week in onze fractie een inspraakreactie gehad van een ondernemer. Uit Vroom-Zoolt. Die zegt, bij maximaal 6 doe ik mee. We komen niet aan met elke week of elke maand, want dan doe ik niet mee. Dan blijf ik thuis, dan ga ik de dinsdag dicht. Dat wil ik dus niet. Nou, dat is precies dat gevoel wat zij aangeeft, is ook precies wat het raadsvoorstel is. Eén aanvullende laatste vraag, meneer Veldmeijer, nu het woord. Voorzitter. Wat is er dan op tegen om dat vrij te laten? Elze, ga nu het woord. Voorzitter, wij respecteren het voorstel en respecteren ook de mening van de ondernemers en de inwoners. Dit is een burgerpeiling geweest. We hebben een motie met elkaar aangenomen. En als je dan vervolgens die motie, die wordt dan uitgevoerd, daar komt een logisch voorstel uit, want dit is een logisch voorstel. Daar staat gewoon in dat Frieseveen en Den Ham niet willen en Vroom-Zoolt en Westra Geerdijk wel. Dan moet je daar op een gegeven moment gewoon respect voor hebben. Kijk, als je een heel mager verschilletje is van 51% 49%, dan kun je nog zeggen van, nou ja, goed, is dit nou wel voldoende. Maar de percentages, u gaf ze net zelf aan, die zijn wel duidelijk. Dus voorzitter, wat dat betreft vinden wij het een heel logisch voorstel. Tenminste, we gaan zo meteen wat de stemming is. Ik spreek vooral namens mezelf en het gevoel zoals het in de fractie vorige week is besproken. Dank u wel. Dan kijk ik naar de wethouder. Er was nog een vraag gesteld en is een reactie op de 2 ingediende amendementen. Wethouder, aan u het woord. De vraag van de SGP was volgens mij van wat wilt u evalueren? Nou, ik heb het in het debat ook gezegd dat ik graag dat iets is wat ik met u als raad wil bepalen van waar willen wij op evalueren. Dat stond ook niet in de motie. Het is iets waar ik zelf waarde aan heb. Laten we dat met elkaar evalueren. En laten we met elkaar ook bepalen van waar willen wij op evalueren. Dat we niet hetzelfde riedeltje nog eens een keer gaan doen. Maar dat we bijvoorbeeld ook kijken naar die werknemer of die individuele ondernemer. Van wat voor belasting gaf dat nou met zich mee die 1,5 jaar voor jou als ondernemer bijvoorbeeld. Dank u wel. Dan kijk ik de raad rond of u wil schorsen of een tweede termijn. Of dat u zegt we gaan over op stemming. Ik zie allemaal mensen knikken. Schudden is nee, zeg maar knikken. Dan ga ik over tot stemming. En dan wil ik eerst gaan we stemmen over A4, het amendement koopzondag van de PVV. Dan A5. Het amendement pilot koopzondag van het CDA en de VVD. En dan over het voorstel van het college.
Ik wil even weten, wilt u ook over de twee amendementen hoofdelijk stemmen? Jazeker. Jazeker, dan gaan we dat helemaal doen. En dan pak ik eerst het nummer. En we beginnen bij nummer 16. Ja, ik heb geen lijstje, dus ik moet wel even een lijstje. Ja, meneer Elsega? Ik heb alleen een A5 en een M9, maar ik weet niet hoe jullie dat hebben. Nee, M9 moet A4. Ja. Oh. Stemmen we over het amendement van de Partij voor de Vrijheid, omdat eerst het amendement in stemming komt wat het verstrekkende is. Dus vandaar dat we dat met dat amendement beginnen. Het is een hoofdelijke stemming, dus ik begin bij nummer 16, dat is mevrouw Bramer. En dan geeft u, ja, de heer Veldmeijer. Ja, gaan we nu over twee amendementen en het voorstel hoofdelijk stemmen, telkens? Ja, dat is net gezegd. Ja. Die vraag gesteld en dat werd gezegd, ja. Okay. Ja. Als een lid dat aangeeft, dan doe ik dat. Oké, ik begin straks bij mevrouw Bramer. En dan is de vraag, bent u voor of tegen het amendement? Dus eerst amendement A4, het amendement van Partij voor de Vrijheid. Voor iedereen helder. Dan begin ik bij mevrouw Bramer. Tegen. De heer Smelt. Tegen. De heer Huisjes. Tegen. Mevrouw Hilbrink. Tegen. De heer Jonker. Tegen. De heer Veldmeijer. Voor. De heer Kobus. Voor. De heer Reusken. Tegen. De heer Elsinga. Tegen. De heer Papen. Tegen. De heer Laarman. Tegen. Mevrouw Beulakker. Tegen. De heer Engels is ziek. De heer Albersen. Tegen. De heer Stolte. Tegen. De heer Sloot. Tegen. Mevrouw Makkinga. Tegen. De heer Van Veen. Tegen. Mevrouw Jager. Tegen. De heer Dekker. Tegen. De heer Kuilder. Tegen. Mevrouw Uitslag. Tegen. Mevrouw Jansen. De uitslag is dat 20 tegen en 2 voor. Het amendement is niet aangenomen. Dan gaan we nu over tot stemming over amendement A5. Het amendement ingediend door het CDA en de VVD. Mevrouw Bramer. Voor. De heer Smelt. Tegen. De heer Huisjes. Tegen. Mevrouw Hilbrink. Tegen. De heer Jonker. Tegen. De heer Veldmeijer. Voor. De heer Kobus. Voor. De heer Reusken. Tegen. De heer Elsinga. Tegen. De heer Papen. Tegen. De heer Laarman. Tegen. Mevrouw Beulakker. Tegen. De heer Albersen. Tegen. De heer Stolte. Tegen. De heer Sloot. Tegen. Mevrouw Makkinga. Tegen. De heer Van Veen. Tegen. Mevrouw Jager. Tegen. De heer Dekker. Tegen. De heer Kuilder. Voor. Mevrouw Uitslag. Voor. Mevrouw Jansen. Voor. 16 stemmen tegen, 6 stemmen voor. Het amendement is verworpen, is niet aangenomen. Dan ga ik naar het voorstel van het college en ook daar hoofdelijk stemmen. Dan begin ik bij mevrouw Bramer. Tegen. De heer Smelt. Tegen. De heer Huisjes. Tegen. De heer, mevrouw Hilbrink. Tegen. Sorry. Tegen. De heer Jonker. Tegen. De heer Veldmeijer. De heer Kobus. Voor. De heer Reusken. Voor. De heer Elsinga. Voor. De heer Papen. Voor. De heer Laarman. Tegen. Mevrouw Beulakker. Voor. De heer Albersen. Voor. De heer Stolte. Voor. De heer Sloot. Voor. Mevrouw Makkinga. Voor. De heer Van Veen. Voor. Mevrouw Jager. De heer Dekker. Voor. De heer Kuilder. Tegen. Mevrouw Uitslag. Tegen.
Mevrouw Jansen. Tegen. 13 stemmen voor, 9 tegen. Ja. Dan is het voorstel aangenomen. Dan ga ik nu over tot het volgende agendapunt. Zoals ik aan het begin en dat wij ook vastgesteld hebben, zal nu een motie vreemd met betrekking tot Soweco aan de orde komen. En ik geef het woord aan de heer Reusken. En zoals u weet is er een eerste termijn reactie van het college, een tweede termijn en eventueel nog een laatste reactie van het college. En dan wordt er gestemd over de motie vreemd. Heer Reusken, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Even een procedurele vraag, voorzitter, voor alle helderheid voor mij. Wilt u dat ik eerst het addendum voorlees of direct met mijn betoog begin en aan het eind het addendum dan toelicht? Ja, sorry. Ik denk dat voor de helderheid goed is om uw betoog te houden en aan het eind uw motie, het addendum van de motie te verwoorden. Ik denk dat dan komt het ook in een, misschien een duidelijk kader als u zegt, ik doe liever eerst addendum, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Begin ik met mijn betoog. Dit is een belangrijk onderwerp voor mij, voor de Partij van Arbeid, GroenLinks. En u kent mij, normaal gesproken voer ik hier het debat, probeer ik toch uit de vrije hand te voeren en mijn verhaal te vertellen. Maar dit onderwerp gaat zo aan mijn hart dat ik het verhaal toch uitgeschreven heb. Omdat ik belangrijk vind dat de belangrijkste punten die ik wil maken aan de orde komen. Voorzitter, bij de raadsinformatiebrief van 21 mei wordt de raad, of is de raad geïnformeerd over een onderzoek dat uitgevoerd is in het opdracht van het dagelijks bestuur, op grond waarvan het dagelijks bestuur een voorkeursscenario verder wil onderzoeken. Dan gaat het om voorkeursscenario 1, waarbij Almelo de regiegemeente wordt van een uitvoeringsorganisatie, het uitvoeren van de wettelijke taken. Voorzitter, ik heb het rapport goed gelezen en doorgenomen. En dit rapport roept bij mij vele vragen op. Vragen die ook niet beantwoord zijn door het college op de schriftelijke vragen die door GroenLinks daarna direct gesteld zijn. Erger nog, het roept zelfs nog meer vragen op. Antwoorden die gegeven zijn door het college die niet kloppen en in tegenspraak zijn met wat in het rapport staat. En dat geldt vandaag ook voor de website die gelanceerd staat, waar ook tegenstrijdigheden staan met wat echt door het college geantwoord is in de beantwoording van de vragen. Voorzitter, ik wil ook vooropstellen dat ik de wethouder Abnema hoog heb zitten als ik kijk met de manier waarop ze met Natura 2000 bezig is, de manier waarop ze met duurzaamheidsagenda bezig is. En ook in het onderzoek lees ik verschillende malen dat wethouder Abnema de gemeente Twenterand Soweco een warm hart toedraagt en zich daar ook hard voor heeft gemaakt. En daarom vinden wij het ook onbegrijpelijk dat het dagelijks bestuur en dus ook wethouder van de Twenterand zich unaniem schaart achter de uitkomsten van het onderzoek van Iroko-rapport en kiezen voor het voorkeursscenario waarbij Almelo de regiegemeente is. Want op 9 januari 2018 zijn wij geïnformeerd door het college over de doorontwikkeling van Soweco naar een maatschappelijke onderneming. Hierin staat dat de GR en de NV Soweco worden ontvlochten en dat de NV wordt doorontwikkeld naar een maatschappelijke onderneming. Plus dat de besluitvorming en de definitieve besluitvorming via de raden, onder andere ook over het aandeelhouderschap en de aanpassing van de GR vindt op basis van een aangepast en uitgewerkt voorstel, waarbij de raden betrokken worden voordat er keuze gemaakt wordt of voordat er gesproken wordt over hoe volgende stappen worden genomen. Voorgaande is ook nog eens een keer bevestigd in een brief op 6 februari 2019. Hierin staat dat afgesproken is dat de NV 3 jaar de tijd krijgt om zich te bewijzen en om te groeien naar een zelfstandige maatschappelijke onderneming en een marktpositie op te bouwen. Dit is wat er afgesproken is. Dan het rapport, voorzitter. Ik gaf al aan, daar kan ik heel veel over zeggen, maar ik heb er een paar kernpunten uit willen halen. Bij de opdrachtformulering, ik noem ook even de pagina waar het staat, pagina 13, staat de voorgenomen keuze van de colleges van de 6 Soweco-gemeenten voor een model waarin Almelo de regie heeft om zich te concentreren op de wettelijke taken van de WSW en de participatiewet vormt uitgangspunt voor dit onderzoek. Het onderzoek werkt dus vanuit de aanname dat deze keuze al gemaakt is. Het doel van dit onderzoek
was dus ook niet om de maatschappelijke onderneming te evalueren. Er is dus een keuze gemaakt, voorzitter. Een keuze maken, dat betekent dat er op enig moment een besluit is genomen door het DB. Wanneer en waarom, zonder de raden van de gemeente daarover te informeren. Zoals afgesproken is in de raadsinformatiebrief die ik al eerder memoreerde. Verderop in het rapport, op pagina 17, staat dat de 6 colleges hebben ingestemd met het aanbrengen van de focus in de doorontwikkeling van Soweco, waarbij de centrumgemeente Almelo de regie krijgt. Er is bij de gemeente onvoldoende draagvlak voor aandeelhouderschap. Wanneer is hiertoe besloten en door wie? Want ook daarover is in de raadsinformatiebrief gezegd dat we daar samen over zouden spreken. En in de beantwoording van de vragen van GroenLinks staat letterlijk: daar is nog geen besluit over genomen, dat gaan we nog onderzoeken. Maar u heeft dat al onderzocht. U geeft in het rapport aan, althans dat blijkt uit het rapport, dat daar al keuzes in gemaakt zijn. En zelfs op de website van vandaag staat dat opnieuw. Dan de raadsinformatiebrief van 21 mei jongstleden. Hierin staat: op 1 april is er besloten om het voorkeursscenario verder uit te werken. Dan is er dus ook een besluit genomen op dat moment. Want u gaat een voorkeursscenario uitwerken zonder dat dat wordt afgezet tegen de gemaakte afspraken over de doorontwikkeling naar een maatschappelijke onderneming. Wie heeft dat besluit genomen? Ook daar is er overleg geweest met de Raad van Commissarissen en met de OR vanuit de taken die zij hebben. Want het heeft nogal een impact gehad op de medewerkers, op Soweco. Kijk naar de publiciteit van de afgelopen tijd. Tot slot, voorzitter. Stelt de DB ook nog in de perspublicatie, en ze hebben een heuse voorlichter aangesteld, die ook daar een perspublicatie over heeft gemaakt. Ik neem aan namens de DB. Daar is veel onrust over ontstaan. Want in het perspublicatie staat ook: die onrust is niet nodig. Want iedereen heeft een baan en iedereen heeft loongarantie. En daarbij, dat staat in het persbericht, hebben de critici maar één doel voor ogen. En dat is het in stand houden van Soweco. Met andere woorden, er is niets aan de hand. Laat ons ons werk doen. We komen er bij u nog op terug. Nou, voorzitter, laat ik u dit vertellen. De critici gaat het niet om het stand houden van Soweco en van de organisatie. Ze hebben net als u en als het dagelijks bestuur hart voor die werknemers en oog voor die werknemers. Voor die mensen die een afstand hebben tot de arbeidsmarkt. De critici willen ook goede ondersteuning voor die mensen en begeleiding, zodat ze mee kunnen doen in de maatschappij. Net als dat DB dat wil. Maar ook die critici hebben het recht om dat op die manier te zeggen en te verwoorden. Daarbij vragen de critici en ook Partij van Arbeid GroenLinks aan het DB om zich te houden aan de gemaakte afspraken. Zoals ook verwoord in de raadsinformatiebrief van 9 januari 2018. Het lijkt erop dat het DB een eigen weg gaat die gaat leiden tot een ontmanteling, zonder dat het duidelijk is wat nu de kansen en mogelijkheden zijn van Soweco in zijn huidige situatie. Het lijkt erop dat de Club van Zes, die al jaren bij elkaar is, meer dan 50 jaar hebben we onlangs met elkaar vernomen, het voornemen heeft om die club niet meer te willen zijn. Omdat er één lid van die club is die niet meer wil. En denkt dat hij het alleen beter kan. En helaas is het tegenwoordig zo, als er eentje zijn zin niet meer krijgt, dat het dan kan gebeuren dat de club uit elkaar valt. En voorzitter, het spreekwoord luidt ook: gooi nooit een oude schoen weg voordat je nieuwe schoenen aantrekt. Daarom, voorzitter, op basis van de voorgaande dienen wij een motie vreemd in, waarin we, dan lees ik het addendum voor, besluit het college te verzoeken als gemeente Twenterand het standpunt in te nemen in het dagelijks bestuur van Soweco om de gemaakte afspraken, raadsinformatiebrief 9 februari 2018 en de brief van de DB op 6 februari 2019 na te komen en andere bestuurders zich daar ook aan te laten houden en geen vervolg te geven aan het onderzoek naar het uitwerken van scenario 1 uit het onderzoeksrapport van Hiroko. 2. Om samen met de overige gemeenten en de directie van Soweco te zoeken naar een duurzame oplossing waarbij de toekomst van Soweco en de baan- en werkgarantie voor de doelgroep wordt gegarandeerd. 3. Voordat het dagelijks bestuur overgaat tot verder onderzoek en besluitvorming, de Raad tijdig te informeren en te betrekken, zodat zij haar zienswijze kan geven. En gaat over tot de orde van de dag. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel. Dan heeft de heer Veldmeijer een vraag. Meneer Veldmeijer, aan u het woord.
Dank u wel, voorzitter. Ja, ik zat mee te lezen met de motie, maar het lijkt erop alsof de heer Reuske een andere versie heeft dan die hij ons heeft toegestuurd. Of... Want het dictum strookt niet met het dictum wat wij voor ons hebben liggen. Meneer Reuske, voorzitter, dat is motie dat is... van 25 juni 2019. Klopt dat? Precies. Voorzitter, zoals het hier het, de gewoonte is, sturen wij elkaar van tevoren moties toe. Dat heb ik op vrijdag jongstleden gedaan. Ik werk nog wel eens in het weekend, zaterdag, zelfs zondag. Je spreekt mensen, je denkt na. En dan denk je, kan ik die motie nog wat scherper neerzetten? Kan ik hem aanscherpen? En met een motie vreemd heb je de gelegenheid om hem zo in te brengen zoals ik hem nu gedaan heb. Dus zoals ik hem net voorlas, dat is de motie die ik graag in stemming wil brengen. Dank u wel, voorzitter. Even voor alle duidelijkheid, deze motie is dan M9. En als datum staat er 25 juni boven. Ja, dat is denk ik, want anders dan gaat het helemaal chaos worden. U dient hem in en hij wordt uitgedeeld en dan weet u even exact welke. En dan kunt u beter die u nu voor u had wegdoen. Anders is de chaos straks compleet als we moeten stemmen over een motie. Motie 9 wordt dit, als ik het goed heb. M7, oh, die M9 was net helemaal niet goed. Oké, M7. Ja, M7. Goed, dan geef ik het woord aan de heer Kobus. Ja, hoeft niet, u weet het, maar ik ga het rijtje belangs en ik wil niemand overslaan. En dan voel ik me heel schuldig als ik iemand oversla, als uw voorzitter. Meneer Kobus, aan u het woord. Ja, dat mag, voorzitter. Maar ik was ook enigszins verbaasd dat er dus een blijkbaar een nieuwe versie is van de motie. Want de motie zoals die ons bereikt heeft, die kunnen wij helaas niet steunen. Wij zijn het eens met de heer Reuschen, laat ik daarmee beginnen, dat wij onze wethouder op dit gebied ook hoog hebben zitten. En we hebben er alle vertrouwen in dat ze dat goed doet. En wij vinden ook dat het besluit van 9 januari 2018 gerespecteerd moet worden, vooralsnog. Er is ons echter toegezegd dat er geen koerswijziging is, maar dat het gaat om een nader onderzoek. En dat is altijd goed. Bovendien is ons gegarandeerd dat de medewerkers met een WSW-indicatie de baangarantie hebben, hè, dus dat ze hun baan behouden en het loon. Wij willen vooralsnog geen verbod leggen op wat voor onderzoek dan ook, want dat is altijd goed. Vandaar dat ik op dit moment dus die motie niet kan steunen. Dank u wel. Oké, dank u wel. Dan kijk ik naar de heer Veldmeijer, aan u het woord. Ja, voorzitter. Ik wil graag de gelegenheid hebben om straks die motie nog even goed te bekijken voordat we een definitief oordeel vellen. Maar in principe vinden wij ook dat als je een afspraak met elkaar maakt, en er wordt al te vaak in de politiek worden garanties of beloftes niet nagekomen. Dat zorgt voor een kloof tussen de burger en de politiek. En wij hechten ook waarde aan de afspraken die in 2018, een jaar geleden, zijn gemaakt. En om die nu alweer te wijzigen, ja, dan moet je wel hele dringende reden hebben om dat te doen. Aan de andere kant kan ik me het standpunt van de VVD ook voorstellen dat het om een onderzoek gaat. En als daar garanties worden gegeven, maar ja, garanties door een VVD, wij hebben daar wat moeite mee. Dit soort opmerkingen gaan we niet nemen. De heer Veldmeijer, vervolgens uw betoog. Dus met andere woorden, we zullen dadelijk de motie nog even bekijken en dan ons definitief besluit nemen, voorzitter. Ja, weet ik, ik zit er even te worstelen met het punt of ik dan even moet schorsen om u de gelegenheid te geven om de motie goed te bekijken. Voor iedereen wat slagen om de arm houdt. Is dat goed om even te schorsen, zodat die motie die echt ingediend is, even bekeken kan worden? De heer Elsinga, aan u het woord. Ja, voorzitter, ik denk dat het wel verstandig is. We hebben niet de juiste tekst. En er zijn hier wat dingen gezegd over de wethouder. En ik vind wel dat zij daar moet op kunnen reageren. Ja, uiteraard. Hè. Dat komt sowieso. Maar het is goed om... Dan schors ik 10 minuten tot 15:15. Dan heeft u voldoende tijd en de motie wordt nu gekopieerd. Dan heeft u voldoende tijd en dan geef ik ook uiteraard nog een tweede termijn die niet nodig is. Maar dan gaan wij daarna verder. Ik schors tot 9:15. Kijkers, u heeft het gemerkt. Er is een schorsing. Het onderwerp koopzondagen hebben we achter de rug. Daar zetten we nu voorlopig een streep onder.
De koopzondagen gaan door. 6 stuks. Nog 3 dit jaar en de komende jaren. 6 in de kernen Vroomshoop en Westerhaar. Nu is er geschorst, want we zijn bij het volgende onderwerp aangekomen. En dat is een motie vreemd over Soweco. De motie vreemd is ingediend door de PvdA GroenLinks. En gebruikelijk is als je een motie vreemd indient dat je als eerste het woord krijgt. Dat kreeg dus Stefan Reusken van de PvdA GroenLinks. En Stefan gebruikte de maximale tijd om aan te geven dat hij het met de manier van werken, de werkwijze van de wethouder, niet eens was. Hij ging daar vrij stevig tegen in en gaf aan de andere kant ook complimenten aan de wethouder. Maar op dit onderdeel was hij het duidelijk niet met haar eens. Ik ben heel benieuwd naar de reactie van de wethouder. Ook was het wat opvallend dat de motie die de PvdA GroenLinks had verstuurd richting de andere partijen, zodat ze daar van tevoren kennis van konden nemen, vanavond ineens plotseling gewijzigd was. Vandaar dat er nu een schorsing is, zodat de partijen zich kunnen buigen over de aangepaste versie van de motie vreemd. Ik hoop dat het u een beetje duidelijk is. En tot de schorsing, haal een kopje koffie, nog een minuut of 6, 7 en dan gaat de vergadering weer verder. Tot straks. Goed, voor mij zijn we allemaal weer aanwezig en dan ga ik toch maar verder met de heer Jonker. Heer Jonker, ja, u wilde net water pakken, begrijp ik wel, maar aan u het woord en iedereen heeft nu motie 7. Zoals hij ook ingediend is door de heer Reusken. Heer Jonker, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Ook ik heb een tekst voorbereid, omdat het een belangrijk onderwerp is. En ik heb hier 3 keer O's aan. O, O, O. Namelijk, er is veel onrust, onbegrip en onduidelijkheid over Soweco. We zijn de afgelopen weken deelgenoot geworden hoe diverse geledingen, en daar hebben we het over de Raad van Commissarissen, Directie, Ondernemersraad en Dagelijks Bestuur, hoe die met elkaar zijn omgegaan. Of eerder gezegd, niet met elkaar zijn omgegaan. We kunnen daarop inzoomen, maar dat willen wij niet. Daar is al veel over gezegd, ook in de media. Wij vinden dat gênant. Aan de ene kant de loftrompet en aan de andere kant moet Soweco ontmanteld worden. We zouden dit over willen zeggen, overleg in openheid en eerlijkheid met elkaar, aangaande de belangen van de doelgroep waar we het over hebben. Voorzitter, het is ook een complexe zaak. Er is een spanningsveld. Aan de ene kant, wat is goed voor de doelgroep? En aan de andere kant, hoe houd je het financieel houdbaar? Daarbij de moeilijkheid dat alle effecten zich niet laten narekenen. De PvdA GroenLinks heeft vragen gesteld en we hebben allemaal de antwoorden kunnen lezen. Er is zojuist een motie vreemd ingediend. Ik heb nog een paar opmerkingen over. Ik denk dat de intentie met elkaar hier allemaal wel hetzelfde zijn, dat we allemaal de doelgroep hoog in het vaandel hebben staan. Maar toch een paar opmerkingen. De heer Roosken constateert terecht dat de beantwoording van de schriftelijke vragen door het college er niet toe heeft geleid het dagelijks bestuur te steunen in het tot nu toe gevolgde proces en tot verdere uitwerking van het voorliggende voorkeursscenario. Vervolgens staat er in de motie een besluit het college te verzoeken geen vervolg te geven aan het onderzoek naar het uitwerken van scenario 1 uit het onderzoeksrapport van Iroco. Daarmee wordt in feite gepleit voor de bestaande situatie. Vervolgens wordt er ook verzocht om het dagelijks bestuur, voordat zij overgaat tot verder onderzoek, de raad tijdig te informeren en te betrekken, zodat zij haar zienswijze kan geven. We zijn het denk ik wel eens, maar de formulering luistert nauw. Ook wat de interpretatie betreft. Wat de SGP betreft moet er een pas op de plaats gemaakt worden als het gaat om de doorontwikkeling van het zogenaamde voorkeursscenario. We moeten als raad nu op voorhand geen mogelijkheden uitsluiten. Het gaat wat de SGP
betreft niet om het voorkeursscenario of de SOECO, maar om een ordelijk proces waarbij wij als raad een signaal afgeven aan het college om richting het dagelijks bestuur van de SOECO GR te verzoeken om samen met de overige gemeenten, de directie, de raad van commissarissen, ik noem ook de ondernemersraad er maar bij, te zoeken naar een duurzame oplossing waarbij de toekomst en de baangarantie voor de doelgroepen vanuit de participatiewet wordt gegarandeerd. Daar gaat het om. Dat zou wat de SGP betreft de oproep vanuit de raad aan het college moeten zijn. Dan, voorzitter, nog een enkele vraag aan de wethouder. Houdt Twenterand zich aan de afspraken die gemaakt zijn? Graag een verklaring. Waar zit het pijnpunt van Twenterand? Waarom willen de gemeenten geen aandeelhouder worden van de eventuele doorontwikkeling maatschappelijke onderneming, SOECO? Van de gemeente Rijssen, Holten en Hellendoorn was het duidelijk, maar van Almelo, Wierden, Tubbergen en Twenterand niet. Vanwaar die koerswijziging? Wat zijn dan de argumenten om te stoppen met SOECO, CQ, het niet verder doorontwikkeling van de maatschappelijke onderneming SOECO? Maar voorzitter, nog belangrijker, hoe gaat u de doelgroepen die nu hun weg vinden via SOECO, de WSW'ers, maar ook de bredere groep van de participatiewet, onderbrengen? Wat zou dan de regiegemeente Almelo beter kunnen dan de SOECO? Worden we met dit voorkeursscenario niet overgeleverd aan Almelo? Hebben zij die kwaliteiten in huis? Voorzitter, we lezen ook in het voorstel in de raadsbrief dat er nog veel onduidelijk is en onderzocht moet worden. Wat wij niet willen is dat we nu wat afbreken voordat we helder hebben hoe een en ander duurzaam geregeld gaat worden in de toekomst. Dank u wel. Dank u wel. Dan kijk ik naar het CDA wie daar het woord voert. Mevrouw Bramer, aan u het woord. Voorzitter, dank u wel. U zult begrijpen dat wij als CDA-fractie ook het een en ander voor hebben bereid. Wellicht is dat al in de voorgaande sprekers deels gezegd. Maar wij willen toch graag als CDA-fractie onze eigen standpunten ook nog een keertje benoemen. Er is onrust ontstaan bij een heel kwetsbare groep mensen, terwijl ze juist duidelijkheid, regelmaat en een vaste structuur nodig hebben. Onzekerheid over hun toekomst bij SOECO. Volgens het bestuur van SOECO wordt er onderzoek gedaan naar een voorkeursscenario waarin de gemeente Almelo enig aandeelhouder wordt en alleen nog de wettelijke taken uitgevoerd gaan worden. Dit staat haaks op de afspraak die loopt tot 2021, waarin SOECO een doorontwikkeling heeft ingezet met de oprichting van SOECO NV, waar een verbreding van diensten wordt aangeboden en zo meer kwetsbare mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt geholpen kunnen worden. Tevens wordt er op deze manier winst gegenereerd. De gemeente moet een betrouwbare partner zijn. Waarom vaart de gemeente dan nu opeens een andere koers, is een vraag van het CDA aan het college. Voor het CDA is het een complexe situatie waar nog veel onduidelijkheid heerst, omdat wij vermoeden dat wij nog niet alle informatie aangereikt hebben gekregen om ons een zeer duidelijk beeld te kunnen gaan vormen en te begrijpen waarom het bestuur van SOECO hiervan afwijkt. Het CDA wil een weloverwogen besluit kunnen nemen en dat kan pas als alle informatie boven tafel is en de vragen naar behoren zijn beantwoord. Het gaat hier niet om politiek gewin, maar om een grote groep kwetsbare mensen die afhankelijk zijn en onze hulp nodig hebben om te kunnen participeren in onze samenleving. Deze mensen mogen niet de dupe worden. Er wordt een onderzoek gedaan naar één voorkeursscenario waar Almelo de enige aandeelhouder wordt en we teruggaan naar de wettelijke taken. We vinden dat de mensen van SOECO deel moeten blijven uitmaken van de maatschappij en hebben een aantal vragen bij dit voorkeursscenario. Het voorkeursscenario wordt onderzocht, terwijl de RVC en de OR respectievelijk veel later en helemaal niet betrokken zijn. Wat is hiervan de reden? Over het algemeen is het zo dat in een organisatie waar veranderingen op stapel staan, juist zoveel mogelijk als één partij deze overlegorganen erbij betrokken worden om draagvlak te creëren. Waarom is dit door het DB omzeild? Er liggen afspraken met SOECO en V die lopen tot 2021. Kan de wethouder aangeven waarom er nu gekozen is om een onderzoek uit te laten voeren naar een voorkeursscenario? Wordt in dit onderzoek ook een vergelijking gemaakt met de afspraken die gemaakt zijn voor SOECO en V? En is er daadwerkelijk nog geen standpunt ingenomen, vraagt het CDA eraf, nu er één voorkeursscenario wordt onderzocht? Als blijkt dat er enorme financiële en juridische consequenties voor de gemeente Twenterand zijn, is het dan denkbaar dat dit voorkeursscenario vanuit de DB van tafel gaat en dat er gekeken wordt naar alternatieven?
En zou het mogelijk een alternatief kunnen zijn om te participeren met andere gemeenten zoals bijvoorbeeld Tubbergen of Wierden? Een andere vraag is, heeft dit voorkeursscenario nog consequenties voor de detacheringsovereenkomst die er ligt met Laarkom? Als de gemeente Twenterand deze mensen zelf moet gaan onderbrengen, hoe gaan we dit dan doen? Hebben wij de expertise en professionaliteit hiervoor in huis? Hebben we ook de contacten en de netwerken waarover Soweco en Soweco NV beschikt? Het CDA is net als de PvdA GroenLinks van mening dat er een duurzame oplossing moet komen en daar willen we als CDA-fractie graag in meedenken. We moeten alles in het werk stellen om deze kwetsbare doelgroep een veilig gevoel te geven. We moeten onze verantwoordelijkheid nemen voor deze mensen en ervoor zorgen dat ze een baan-werkgarantie kunnen bieden, waarbij het CDA nog het onderscheid maakt tussen baan en werk. Werk is wat de mensen op dit moment aan het doen zijn en wat ze fijn vinden en waar ze gelukkig in zijn. Een baan kan ook zijn dat zij van werk moeten veranderen. Maar deze mensen moeten geen onrust krijgen. Ze gedijen juist bij structuur en regelmaat, aldus het CDA. Ook als oppositiepartij willen we graag meedoen met het zoeken naar een zo goed mogelijke oplossing voor deze groep mensen. We willen graag betrokken worden en meegenomen worden in het proces. Het CDA wil het college oproepen om geen onomkeerbare besluiten te nemen voor duidelijk is wat de consequenties voor Soweco zijn en welke consequenties het heeft voor de gemeente. Tot zover. Dank u wel. Dan kijk ik naar de ChristenUnie. Mevrouw Hilbrink, aan u het woord. U heeft uw microfoon nog niet aanstaan, dus u moet de rechterknop van uw microfoon... Ja. Sorry. Ik heb dat niet verstaan. Dank u wel, voorzitter. Ik zit even te zoeken hoe ik dit organiseer met zo'n scherm, maar het gaat lukken, ja. De ChristenUnie-fractie heeft ook inderdaad een voorbereiding gedaan, zoals de andere partijen uiteraard. En dit onderwerp gaat ook ons aan het hart. We hebben er al heel veel over gehoord. Er is al heel veel tegen ons gezegd hierover. Er is ook veel onrust geschapen en we hopen dat we daarin een beetje duidelijkheid gaan scheppen. Wat ons opviel is dat er gesproken is over ontmanteling van Soweco. Dit onderwerp heeft veel aandacht gekregen en dat is ook terecht, vinden wij, want het is ook nogal wat. We hebben als ChristenUnie-fractie hierin verder verdiept en komen dan een aantal zaken tegen die het wat ingewikkeld maken om de ontwikkelingen te volgen waarin we ons kunnen voorstellen dat het onrust geeft. We spreken over Soweco, maar we spreken ook over een NV en over een GR. En die zijn weer met elkaar verbonden met een dagelijks bestuur. Om het wat eenvoudiger te maken en we ons bij de kern kunnen houden, is dat in onze ogen de gemeente hebben besloten als bestuur van Soweco GR om een onderzoek in te stellen naar de toekomstbestendigheid van het bedrijf Soweco als partner voor de gemeente. Want de Soweco wilde immers als NV, als zelfstandige onderneming, verder. En het is dan ook terecht, denken wij, dat we als gemeente gaan onderzoeken of dat voor onze partij kan zijn om verder mee te gaan. Wij zullen dan een besluit moeten nemen, want we zijn nu allen verbonden aan Soweco in het bestuur. Dat zal straks ophouden, althans dat is nu wat er voor ligt. Er is in onze ogen nog niet gesproken over ontmanteling, koerswijziging, etc. Het lijkt er in onze ogen eerder op dat we ons voorbereiden op een besluit wat we toen met elkaar hebben genomen en waar we dan ook daadwerkelijk voor of tegen moeten gaan stemmen. Dus wij vinden het logisch dat daarin een voorbereiding wordt gedaan en dat met elkaar wordt gekeken wat kan Soweco ons nu bieden en dat Soweco ons daarin de rapportages laat zien en de goede opbrengst laat zien van wat ze hebben gedaan. Vinden we heel erg mooi. Maar dat vervolgens wordt afgewogen tegen andere keuzes die ook gemaakt kunnen worden, vinden we ook logisch. We hebben als gemeente heel lang samengewerkt met de Soweco en die hebben heel goed werk voor ons gedaan. Maar de tijd is er ook naar om te kijken hoe gaan we met onze mensen om. De groep die voor de Soweco het beschutte werk gaat doen, die blijft bestaan. Daar zal ook de gemeente verantwoordelijk voor blijven en daarvoor heeft zij ook haar zorg te dragen. De andere groep die maakt dat de Soweco ook winstgevend is, dat is de vraag van hoe gaan we die dan het beste begeleiden. En wat de ChristenUnie-fractie betreft, zouden we daar ook nog een andere doelgroep bij kunnen betrekken. We denken dan aan jongeren die ook moeite hebben om op de arbeidsmarkt een plek te verwerven. Nu wordt er voornamelijk gekeken naar jongeren en volwassenen die uitvallen vanuit de participatiewet, maar ook wordt er gekeken naar de WSW-groep, het nieuwe beschut, de
vroegere WAJONG-groep, maar er zijn nog meer groepen die ook moeite hebben om op de arbeidsmarkt een plek te verwerven. Wellicht kan de SOWECO ook voor die doelgroep wat betekenen. En om duurzaam en goed onze besluiten te kunnen nemen, zouden wij het prettig vinden dat ook naar die kant wordt gekeken. Want die groep komt vroeg of laat ook weer terug bij de gemeente. Wij vinden het echter te vroeg om nu al met de motie van de PvdA GroenLinks in te stemmen en te zeggen wij gaan verder met SOWECO. Wij vinden dat we dat de tijd moeten geven en dat we goed moeten kijken of de SOWECO daarin voor ons kan doen wat wij als gemeente nodig hebben om al die doelgroepen te begeleiden en te ondersteunen. Meneer Reusken heeft de vraag, niet de heer Reusken, wil u het woord? Dank u wel, voorzitter. Blij om te horen dat de ChristenUnie aangeeft van dat ze SOWECO een gewaardeerde partner vinden, dat ze SOWECO willen blijven gebruiken als partner om ook voor andere doelgroepen zich te blijven inzetten. Tegelijkertijd hoor ik de ChristenUnie ook zeggen van we moeten gaan onderzoeken van hoe we het zo goed mogelijk in de toekomst kunnen blijven doen. Dan zou het toch ook zo moeten zijn, en dat is de vraag die ik heb, dat je niet naar één scenario kijkt, maar naar verschillende scenario's kijkt. Mevrouw Hilbrink, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Dat klopt wat u zegt. De andere kant is dat we alleen het traject met SOWECO zijn ingegaan en dat daarover in 2021 een besluit valt. En als er nu geen onderzoek wordt gedaan, dan is dat ook het enige wat voor ligt. Dus waar kunnen we het dan mee vergelijken? Wat mij betreft mag het breder dan alleen vanuit de gemeente Almelo bekeken worden. Of vanuit de manier waarop het nu wordt voorgesteld. Een tweede vraag aan u, de heer Reusken. Voorzitter, een constatering. Ik hoor ChristenUnie zeggen van wij willen wel breder kijken en we willen een bredere afweging maken. En dat vind ik eigenlijk heel positief om te horen. Want dat betekent dat er niet één scenario bekeken hoeft te worden, maar dat we breder kijken naar verschillende mogelijkheden die er zijn. En dat we hier daar vervolgens met elkaar over spreken. En dat er niet nu al voor wordt gesorteerd op één scenario. Dank u wel, voorzitter. Mevrouw Hilbrink, vervolg uw betoog. Dank u wel, voorzitter. Ik was aan het eind gekomen van mijn betoog. En ik had als antwoord op wat meneer Reusken zegt, niet gezegd dat de SOWECO de partner zou moeten zijn. Ik heb gezegd dat daar onderzoek naar gedaan zou moeten worden en dat dat ook goed is. En ik denk dat SOWECO daarin een hele belangrijke en ook goede partij kan zijn om te vergelijken met anderen. Maar ik denk dat die afweging wel gemaakt moet worden of we met elkaar op deze manier verder willen. Ik denk dat het goed is om daar serieus met elkaar naar te kijken om ook toekomstbestendig en duurzaam een oplossing te vinden voor wat onze partij betreft nog een bredere doelgroep dan wat nu bediend wordt. Dank u wel. Dan kijk ik naar mijn linkerkant, de heer Elsega, aan u het woord. Ja, dank u, voorzitter. Ik ga in op de motie vreemd, want daar hebben we het uiteraard over. Ik lees even de overwegingen, constateringen. Eentje valt me wel op bij de constateringen, dat in het jaar 2018 een positief bedrijfsresultaat is gehaald van 1,5 miljoen. Daar past natuurlijk wel nuance bij, hè? Maar we hebben het hier over een nihil begroting. En voor de mensen die niet weten wat het betekent, het is het krediet, stel je hebt thuis op je bankrekening nul en je komt regelmatig onder de nul, dan kun je naar de bank, de bank biedt jou een krediet aan van bijvoorbeeld min 2000. Dat is hetzelfde als de nieuwe begroting. Je hebt eigenlijk altijd een tekort. De min 2000 is de nieuwe nul. Dus dat betekent nog steeds dat er wel een tekort is van 5,5 à 6 miljoen. Dat moeten we niet vergeten. Dan even over het besluit. Als we de raadsfracties horen in deze zaal, dan zijn ze eigenlijk allemaal over één ding wel eens. Maar dat staat ook wel in het voorstel waar we het nu toe lezen. Onze prioriteit, hè, de grootste zorg, is de impact die dit alles heeft op de kwetsbare werknemers van SOWECO. Ze vragen zich hele normale dingen af van, ja, gaan ze nu verhuizen? Gaan ze naar een ander pand? Komt hun werk in gevaar? Komt hun baan in gevaar? Kortom, ze willen zekerheid. Iedereen is voor zijn baan op zoek naar veiligheid en zekerheid. Dus om college verzoeken wij ook, net als alle andere fracties, om daar echt zoveel mogelijk voor in te zetten. En ook kijken wat er op werkgarantie, want baangarantie, werkgarantie is wel een verschil, om daar zoveel mogelijk op in te zetten. Meneer Veldmeijer heeft een vraag aan u. Meneer Elsega, de heer Veldmeijer, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Ja, ik heb een beetje moeite mee dat de heer Elsega het resultaat van SOWECO bagatelliseert.
Want volgens mij heeft ieder commercieel bedrijf ook vreemd vermogen. En zo zien wij dat. Bent u het daarmee eens? Meneer Elsega, nu het woord. Uiteraard niet, voorzitter, want het gaat hier niet om vreemd vermogen, het gaat om een resultaat. Eens even kijken, dan gaan we naar nogmaals het besluit wat hier voor ligt. Kijk, wat even vergeten wordt. Wacht maar eventjes, want nog een laatste vraag over dit onderwerp. Meneer Veldmeijer, nu het woord. Ja, dank u wel. Het zal de hitte wel zijn, maar natuurlijk gaat de heer Elsega over zijn eigen antwoorden. Maar zou hij zijn antwoord nog eens een keer herhalen? Want ik begrijp er helemaal niets van. Meneer Elsega, misschien kunt u het uitleggen. Meneer Veldmeijer zegt het goed, het gaat over uw eigen woorden. Aan u het woord. Ik weet niet wat ik aan hem uit moet leggen. Moet ik het nieuwe nul uitleggen? Hey, voorzitter. Wij vinden dat de heer Alsinga, GBT, het resultaat van zijn week ook bagatelliseert. Omdat ieder commercieel bedrijf ook vreemd vermogen heeft. En wij zien dat stukje krediet, of leningen, hoe je het ook wil noemen, zien we als een stukje vreemd vermogen. Bent u het daarmee eens? Meneer Alsinga, nu het woord. Ja, voorzitter, ik gaf daar net al een antwoord op. Het staat op de balans, de vreemd vermogen, de gebouwen, de huisvesting, maar daar hebben we het dan allemaal over, en leningen. Dus het jaarresultaat is gewoon wat anders. Hoe heb je het in een jaar gedaan? Kijk, als je onze jaarrekening van de gemeente bijvoorbeeld kijkt, 3,3 miljoen winst. Geweldig. Maar ja, wel door het stroppenpot. Dus het is gewoon een nadelig saldo van 16.000 euro. Je moet dat soort dingen allemaal wel uit elkaar halen. En dat wil ik hier toch wel graag even zeggen, voorzitter. En kijk ook even naar de afgelopen jaren daarna. We hebben nu eenmalig een dividenduitkering gehad van 194.000 euro, maar de jaren daarvoor niet. Dus dat is wel even een nuance in die zin. Voorzitter, even de aanleiding. Waarom staan wij hier? Wij staan hier vanwege het regeerakkoord in 2012. Hè? Rutte, Samson, u misschien allemaal wel bekend. Die hebben een voorstel ingediend ooit om de Wajong, de WSW, om erop te korten. Om het participatiebudget om erop te korten. Het ging om 1,8 miljoen euro. En gemeenten die kregen daarin de ruimte om beschutwerk zelf te organiseren als een voorziening. 1,8 miljoen euro, dat is een hele pleur geld. Maar dit is uiteindelijk allemaal wel een uitvloeisel ervan. Er moet wat gebeuren. En sinds 2006 was bekend dat alle sociaal werkvoorzieningbedrijven, ook Sobeco, Largo, bekend zal wel, Solcon, heb je een herhaalde, die hadden allemaal verlies. Heel veel verlies. Het gekke is wat ik dan nu lees, dat in 2016 op een gegeven moment een besluit is genomen door de gemeenten, want dit is al in 2016 ingezet, in vorige raadsperiodes al, van hé, dat gaat maar door, die verliezen, kijk eens om je heen. Kijk eens wat kunnen wij goedkoper doen, efficiënter doen. Dit is ook daaruit gewoon een voortvloeisel, voorzitter. En de vraag aan de voorzitter, aan de wethouder voor mij is in dit geval ook, in 2006 is er constant, elk jaar weer, 2007 gaan we door verliezen zijn er geweest in de sociale werkvoorziening. Is er door Soweco, of ik weet niet hoe ver Larkom eraan geleerd is, is er in die tijd, zijn de veranderingen in werking gezet, meteen al van, wij moeten hierop inzetten, want dit gaat niet goed in de toekomst. Wat is er sinds die tijd, tussen die 2006 en 2016 dan, gebeurd in dat proces? Dus daar zijn wij ook wel nieuwsgierig naar. Dan over het dagelijk bestuur, het besluit. Ja, stel dat Twenterand als enige besluit het onderzoek alsnog niet te laten uitvoeren. Ja, wat betekent dit dan? Heb je verschil van mening in het dagelijk bestuur? Maar ja, we hebben een minderheidsaandeel, dus ja, wat heb je dan nog te vertellen? En hoe ga je dat doen? Wat zijn dan wel de alternatieven? Ik hoor hier wel wat meerdere scenario's alternatieven, maar wat zijn die dan? Verder wordt er gesteld dat we totaal verrast zouden moeten zijn, min of meer. Ook ik heb dat stuk weer teruggelezen. Er wordt wel steeds gezegd over die maatschappelijke ondersteuning, dat de gemeente daarmee aan de slag gaat. Dat ze willen kijken van hoe zij dat willen invullen. Natuurlijk, daar zijn afspraken over gemaakt. Maar er zijn ook gemeenteraadsverkiezingen geweest. En er zijn coalitieonderhandelingen geweest. Niet alleen hier, maar vooral ook in andere gemeenten. En daar zijn kennelijk de poppetjes wat anders gaan lopen. Want daar hebben we nu wel last van, waardoor er gewoon geen eenheid meer is. En dit besluit wat nu voor ligt, of dit voorstel, wat is het eigenlijk, het is een onderzoek. Hier is eenheid over. Nou, dan zeggen wij, zoek dat dan ook uit. En het hoeft helemaal niet zo te zijn dat Soweco volledig buiten schot blijft. Want als je een marktconforme prijs kan aanbieden, dan zijn de gemeenten wel gek om daar helemaal niets mee te doen. Dus wij zien het als GBT zo dat Soweco deels of helemaal nog niet uit beeld is. En de heer Reusken heeft een vraag. Nee, de heer Reusken, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter.
Ik ben benieuwd naar de heer Elsinga wat betreft de raadsinformatiebrief die in januari 2018, heb ik genoemd? Geloof ik wel, hè? Ja, 2018, waarin op een gegeven moment ook afspraken zijn gemaakt door het DB om met elkaar aan de slag te gaan met Soweco, juist om de punten die u noemde, de tekorten die optreden, om daarmee aan de slag te gaan door middel van die maatschappelijke onderneming, waarbij op een gegeven moment gezegd wordt, ga aan de slag. En u krijgt 3-4 jaar de kans om dat te ontwikkelen. We gaan ondertussen de gemeenschappelijke regeling afbouwen. Dat weet ik, dat realiseer ik me ook. En we gaan ook kijken hoe we dat in de toekomst gaan doen. Maar we gaan u over informeren voordat we verdere stappen ondernemen. Dat is toch voor een deel de afspraak die we gemaakt hebben. En waarvan ik denk dat die 6 gemeenten zich met elkaar daar moeten houden. Hoe kijkt u daar tegenaan? Als ik ga nu het woord... Ja, voorzitter, ik zei net al dat er ontwikkelingen zijn geweest, bijvoorbeeld gemeenteraadsverkiezingen. En dan kunnen dingen wijzigen, dan komen de andere partijen of een andere wethouder, dat kan allemaal. Ik heb er allemaal geen invloed op. Misschien is diegene die er nu zit wel minder standvastig bij een van de gemeenten dan de ander. Ik noem maar wat. Maar ik lees in de antwoorden op uw vragen dat DB die geeft een vervolg aan de doorontwikkeling. Er is geen sprake van een koerswisseling, maar van een nader onderzoek naar het aandeelhouderschap van de maatschappelijke onderneming. En er is geen draagvlak voor aandeelhouderschap voor Soweco. En niet, kijk, de gemeenschappelijke regeling die zou al afgebouwd worden, dat wisten we allemaal al. Het gaat nu om de aandeelhouderschap van Soweco NV. Laatste aanvullende vraag, de heer Reusken. Voorzitter, het klopt dat dat in de antwoorden staat. Tegelijkertijd staat er ook in de raadsinformatiebrief dat de wethouder bij ons terug zou komen voordat daar besluit over genomen zou worden. En tegelijkertijd staat in het onderzoeksrapport dat de gemeente geen belangstelling hebben voor aandeelhouderschap, dan is er toch ergens een besluit genomen. En had deze wethouder toch eerst bij deze raad terug moeten komen voordat ze in het dagelijks bestuur instemt met dit vervolgonderzoek? Heer Elsinga, nu het woord. Voorzitter, bij een aandeelhouderschap is het zo, want je hebt het hier over Soweco NV dan, die zitten aan het stuur. De mensen van Soweco zelf zitten aan het stuur. Als je aandeelhouder bent, dat heb ik laatst uit die koolgasdiscussie gered over die afsluitboete, heb je alleen maar een mening. He, die mag je verkondigen. Met het aandeelhouderschap, nou, ik heb net het antwoord al gegeven hoe dat is gekomen. Verderop staat ook over dat aandeelhouderschap, over die opdrachtformulering, over die scenario's, dat het ook een onderzoek is naar het aandeelhouderschap wat in lijn is met die doorontwikkeling. He, dus, maar de gemeenten moeten wel op één lijn liggen. En die liggen niet op één lijn. Ja, dan kun je aan een doorpaard gaan trekken. Ik heb ooit iemand in de raad horen zeggen, de paard van Ome Lux of zo. Maar dan werkt het niet. En dan moet je, kennelijk is hier voor dit deel, hè, om het zo te doen, is kennelijk een insluitendheid, is de eenduidigheid. En dat is gewoon het beste, ook voor de werknemers. Nog een laatste vraag, de heer Reusken. Laatste vraag daarover. Die ik dan heb aan de heer Elsinga. Ik ken het GBT als partij die vindt dat hier discussie plaats moet vinden en dat bestuurders ook hier terug moeten komen bij de raad als er koerswijzigingen zijn. Had deze wethouder dan niet eerder terug moeten komen bij de raad om dit te bespreken met deze raad? Ze gaan nu het woord. Ja, voorzitter, we hebben het hier over verhoudingen van, maar dat hoor ik net ook van, dagelijk bestuur, raad van commissarissen, ondernemersraad, die hebben allemaal een eigen functie, een eigen governance, laat ik maar even zeggen. Het is een moeilijk woord, maar het is een manier van besturen is het eigenlijk. Ja, of dat zo is en of we dan qua mening anders waren, nou, dat denk ik niet. Want wij zijn, als je een onderzoek aankondigt, ik vind het dus ook niet goed, hè, die motie in Tubbergen die bijvoorbeeld aangenomen is, dat geeft beperkingen. Ik hoorde de heer Jonker van SGP ook zeggen, je moet geen beperkingen meegeven aan het onderzoek, want dan kun je er net zo goed mee ophouden, want dan wordt het al gestuurd in een bepaalde richting. Ja, dan hoef je eigenlijk niet meer te onderzoeken. Dan kun je net zo goed zeggen, dan gaan we gewoon verder zoals het altijd geweest is. Dus, u hebt net een serie vragen aan de wethouder gesteld, voorzitter, en dat wil ik dan wel even zeggen. Ik heb ook gezegd van, dat ik prijs opstel dat ik daar antwoorden op die vragen wil hebben. Het grootste gedeelte staat gewoon in de antwoorden die we hebben ontvangen. Maar ik heb ook het idee dat er met enige nuance wel nodig is. Dank u wel. Dan de heer Jonker. Nog een vraag aan de heer Elsinga, de heer Jonker. Ja, voorzitter, dank u wel. Dank u wel. De heer Elsinga gaf net aan het eind van de beantwoording aan de heer Reusken al toe dat, maar het was mij nog niet helemaal duidelijk, maar dat wil ik wel even klaar hebben. De GPT is wel voor het onderzoeken van meerdere scenario's en niet alleen het voorkeursscenario waarbij Almelo de regiegemeente is. Heb ik dat goed begrepen? De heer Elsinga, nu het woord. Wij zijn voor het onderzoek wat nu gaat plaatsvinden, wat in de planning ligt. Dat is het onderzoek waar wij voor zijn.
Dat is dus wacht alleen... Wacht even, zelf hier de voorzitter. Ja, u kent mij. De heer Jonker, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Dus u pleit alleen voor het onderzoek van voorkeursscenario regiegemeente Almelo en verder niet. Daar moet op ingezet worden en verder niet. Klopt dat? Als er gaan, nu het woord. Dat is het scenario wat de voorkeur heeft en dat is wel overwogen, want er waren geloof ik iets van 3-4 scenario's. Er was ook nog eentje met Twenterand erbij en wat gesplitst en dat kunt u allemaal in het Iroko rapport lezen. We hebben ook gelezen waarom daar is voor gekozen en ja, daar staan wij wel achter. En laten we eerlijk zijn, de huisvesting waar het net even over vreemd vermogen, maar dat soort dingen, die staan allemaal wel in Almelo. Toch? Op een groot deel wel. Dus, en als je dan werkgarantie wil geven in plaats van baangarantie, dan is de kans groot op werkgarantie daar. Dank u wel. Volgens mij was nog een aanvullende vraag, een laatste vraag en dan mevrouw Bramen nog een laatste vraag. Dan wil ik de eerste termijn van de raad afronden en wil ik de wethouder het woord geven om namens het college te reageren. Meneer Jonker, toch, toch nog een verduidelijking. Het gevaar wat ik ook genoemd heb in mijn bijdrage is dat we anders te veel worden overgeleverd aan Almelo. En ik denk dat we dat niet moeten willen en dat juist de opdracht ook het signaal van de raad moet zijn, wat ook in andere gemeenten zoals Wierden en Tubbergen onder andere gedaan wordt, om het dagelijks bestuur meerdere scenario's te laten onderzoeken en niet alleen op de regiegemeente van Almelo, want dat vinden wij een zeer gevaarlijke. Dat moeten wij niet willen en ik denk dat daar het GPT toch niets op tegen kan hebben. Meneer Elsega, aan u het woord. En u weet, u gaat over eigen woorden. Want anders dan krijgen we wel eens niets dus en weet ik wat niet meer. Meneer Elsega. En voorzitter, ik had voor mij net het antwoord al gegeven. Dan mevrouw Bramer. Nog een vraag aan de heer Elsega. Mevrouw Bramer, aan u het woord. Ik wil een kleine aanvulling nog even geven op het antwoord. Ik kan me voorstellen dat Almelo is een artikel 12 gemeente. Dat zij andere financiële... besluiten nemen als dat wij doen. Ik heb twee vragen eigenlijk voor het GBT. Heb ik het goed begrepen dat het GBT van mening is dat bij de wisseling van de gemeenteraad je je niet hoeft te houden aan de gemaakte afspraken die gemaakt zijn en die gelden tot 2021 in dit geval? En de andere vraag gaat over het onderzoeken van het voorkeursscenario. Bent u niet van mening dat er dan ook in ieder geval een vergelijking gemaakt zou moeten worden met de afspraken die gemaakt zijn met Soweco NV en die gelden tot 2021? Meneer Elsega, aan u het woord. Ja, voorzitter, vooral die laatste, die staat ook al in het antwoord op de schriftelijke vragen. Dus daar verwijs ik naar, daar staat het weer. Als het gaat om wisseling van een gemeenteraad, nou, ik denk dat de CDA wel weet hoe het gaat bij een verkiezingsuitslag. He, in het verleden, nu. Op een gegeven moment veranderen gewoon dingen. Er komen gewoon andere mensen. Een wethouder is ook maar een mens. Als je iemand hebt die gewoon een hele rechtlijnig is. Als je bijvoorbeeld dezelfde wethouder had gehad, had het misschien anders gelopen. Maar misschien zijn er een aantal wethouders, dat zijn gewoon ongelede projectielen. Ja, ik weet het niet. Ik zit niet in dat dagelijk bestuur. Die weten misschien ook niet zo goed dossier. Ik kan er geen oordeel over geven. Maar het dagelijks bestuur die zit daar bij elkaar en die neemt een besluit. En ik denk toch echt dat die wel weten van waar kunnen wij het meeste draagvlak voor krijgen. Want laat het eerlijk zijn, als je het leest, het voorstel, of als je de interviews daar en daar leest, is hier draagvlak voor. En kennelijk voor alle andere voorstellen niet. Want anders kan ik er niet van maken, voorzitter. Dank u wel. Dan geef ik het woord aan mevrouw Van Appema, die zal reageren ook namens het college. Mevrouw Van Appema, aan u het woord. Voorzitter, dank. Ik ga mijn uiterste best doen om dat op een goede wijze te doen. Voordat ik daarmee begin, voorzitter, wil ik wel even markeren dat wij hier spreken over een motie vreemd die ingediend is of niet naar aanleiding van een onderwerp. We hebben ook... Voor zover ik weet, maar dat zult u als voorzitter van de raad beter weten, is er op in mei een raadsbrief richting de raden gegaan. En tegelijkertijd hebben de 6 gemeentes ook publiciteit erover gezocht vanwege dat onderzoek.
En er verschenen allerlei artikelen in de krant. Vervolgens hebben raadsfracties daar vragen over gesteld. En het college heeft zich ingespannen om die vragen zo snel mogelijk te beantwoorden. Dat is gelukt, zodat we dat ook als onderlegger voor die motie vreemd hadden. Want het IROCO-rapport, dat is ook al een paar keer aan de orde geweest, kon niet geagendeerd worden voor een raadsdebat, omdat er voor de zomervakantie geen raadsdebat meer was, geen ruimte meer. Vervolgens hebt u wel de ruimte gegeven om over de motie vreemd te kunnen spreken. Dus dat doen we nu. Dus dat betekent, voorzitter, wat mij betreft, dat ik ook niet over het IROCO-rapport zal spreken. Niet anders dan in algemeenheden. Maar dat ik mij inderdaad ook beperk bij de raadsbrief, bij de motie vreemd en bij de antwoorden op de schriftelijke vragen. Dus denk ik goed om dat even te stellen. Voorzitter. Het is inderdaad een onderwerp, en de heer Reusken zei het al, het gaat ons aan het hart. Dat gaat het mij als verantwoordelijk wethouder voor het sociaal werkvoorzieningschap ook, als ik zie dat er zoveel onrust ontstaat doordat de 6 gemeentes besluiten om een onderzoek te doen naar de toekomstbestendigheid van de sociaal werkvoorziening. En op het moment dat je een onderzoek gaat doen, betekent dat mensen daar ook van alles van vinden en daarvan ook van alles in gaan zien en ook allerlei conclusies alvast uit gaan trekken. Ja, voorzitter, wij doen ons best om zo goed mogelijk te communiceren. Wij hebben dat niet allemaal in de hand, welke koppen er in de kranten ontstaan en wat er vervolgens allemaal over gezegd worden. Wat wij wel proberen te doen, is dit proces zo zorgvuldig mogelijk te doen. Beseffende dat wij met elkaar verantwoordelijk zijn voor een kwetsbare doelgroep op de arbeidsmarkt. En die verantwoordelijkheid, die voel ik ook. En ik dank de raad ook voor de complimenten die u uitgedeeld hebt. Want ja, ik draag de doelgroep een warm hart toe. En ik zal mijn uiterste best doen en blijven doen om zo goed mogelijk vanuit mijn verantwoordelijkheid te blijven zorgen. Maar, voorzitter, het college en deze wethouder heeft een ruimere verantwoordelijkheid dan alleen het sociaal werkvoorzieningschap. En we hebben daar ook in de antwoorden op de schriftelijke vragen, hebben wij daar ook het een en het ander over gezegd. De gemeente is regievoerder in het sociale domein. De heer Elsinga die wees er ook al even op. Het hele sociaal domein is ook ontschot. Er zijn allerlei besluiten overgenomen. In 2012, u noemde al een aantal dingen. Dat maakt dat gemeentes ook afwegingen moeten blijven maken in het besef dat het sociaal domein ons af en toe behoorlijk boven het hoofd groeit. Dus wij moeten heel goed uitkijken wat wij doen. In de raadsbrief hebt u ook een aantal aandachtspunten gevonden die voor ons ook maken dat wij deze overwegingen voor het nieuwe onderzoek doen. U hebt gelezen, geen nieuwe instroom meer in de WSW. U hebt gelezen dat gemeentes naar een inclusieve arbeidsmarkt willen. En een inclusieve arbeidsmarkt die realiseer je ook bij voorkeur in je eigen gemeente. U hebt gelezen, veranderende wetgeving. Ik zei het net al, gemeentes kijken naar het geheel van de participatie, waar WSW een onderdeel van is. En u hebt ook gezien de financiële risico's. Nou, dat zijn zo even wat algemene zinnen. Waarom hebben de 6 gemeentes een besluit genomen om het onderzoek te doen? Want dat hebben ze gedaan. De 6 gemeentes hebben met elkaar vastgesteld dat zij geen aandeelhouder willen worden van de NV. En dan neem ik u toch even mee naar een klein stukje geschiedenis. Want in In januari 2018 hebben de 6 colleges een notitie vastgesteld: vervolg, ontwikkeling Soweco, governance, aandachtspunten en projectinrichting. Daarin hebben wij vastgelegd dat het vastgoed van de gemeenschappelijke regeling uiterlijk per 1 januari 2021 vervreemd is en dat voor diezelfde datum alle ambtelijke dienstverbanden van de gemeenschappelijke regeling, dat zijn dus de WSW-mensen, dat die overgedragen zijn of beëindigd.
en dat de gemeenschappelijke regeling per 1 januari 2021 geen aandeelhouder van de NV meer is. En toen de colleges in 2018 dat besluit namen, toen hebben ze nog niet een besluit over het aandeelhouderschap van de NV genomen. Dat hebben de nieuwe colleges in oktober 2018 wel gedaan. En bijzonder is dat de 6 colleges daar unaniem in waren, zeg maar. Dus het was niet een kwestie van de een wel en de ander niet en twijfel dit. Nee, alle colleges hebben gezegd van wij willen geen aandeelhouder worden van die NV. Waarom niet? Omdat het geen wettelijke taak is. Het is een commerciële business. He, u hebt ook gehoord, het is een bedrijf. Het college ziet voor zichzelf geen taak, en dat is niet alleen het college van Twenterand, maar ook de andere 5 colleges zien voor zichzelf geen taak om commerciële participatieactiviteiten te blijven ondersteunen middels een aandeelhouderschap. En vanuit dat besluit hebben wij dus gezegd van dat betekent ook dat we moeten onderzoeken met elkaar van hoe gaat u dan verder en wat moet het dan worden? En vervolgens is het bureau Iroco gevraagd om dat onderzoek te doen. En we hebben de Raad van Commissarissen daarvan op de hoogte gesteld. Waren ze er blij mee? Nee, dat waren ze niet. En dat heeft er ook mee te maken dat de Raad van Commissarissen andere beelden had bij de maatschappelijke onderneming. Maar de 6 gemeentes hebben gezegd van wij geloven er niet in dat Soweco NV zonder opdrachten van gemeentes zou kunnen blijven bestaan. Dus dat betekent dat in de optiek van de 6 colleges dat die colleges altijd die NV voor een flink deel zullen moeten voeden met gemeentelijke opdrachten. En dat wilden de colleges niet vanwege die inclusieve arbeidsmarkt daarin. En had de raad daarover geïnformeerd moeten worden? De raad had daar zeker wel over geïnformeerd kunnen worden, waren het niet dat de Raad van Commissarissen ons ook verzocht heeft om eerst in gesprek te gaan over dit onderzoek en de raden nog niet te informeren. Dus omwille van de vraag van de RVC hebben wij dat besluit om dat onderzoek te doen nog vertrouwelijk gehouden. En dat hebben wij ook gedaan omdat wij natuurlijk heel goed beseffen dat wij met de RVC een gezamenlijke verantwoordelijkheid hebben voor de doelgroep. Dus dat is de reden dat er pas in mei u daarover geïnformeerd bent. Dat de colleges een onderzoek deden naar dat aandeelhouderschap. Voorzitter, er zijn heel veel vragen gesteld. En dat zijn ook vragen waar ik op dit moment nog niet verder inga. Eenvoudigweg, omdat wij hier spreken over de motie vreemd en over die schriftelijke vragen. Dus ik kijk even welke vragen ik hier nog van moet pakken. Eén moment hoor. Meneer Huizen, laat de wethouder even haar verhaal afronden. Want anders dan raakt de wethouder de lijn kwijt. En het is te belangrijk om dat niet te doen. Wethouder. Dat is goed, voorzitter. Dank u wel. Wat dit college zelf ook best wel lastig vindt, dat is die onrust die er ontstaan is. Dat is eigenlijk niet wat we willen met elkaar. We zouden willen dat we dit op een goede manier kunnen realiseren. Maar wij weten heel goed op het moment dat je een onderzoek gaat doen in een sociaal werkvoorzieningschap, dat er onrust ontstaat. Want het is een kwetsbare doelgroep. En de heer Elsinga die zei ook al, het is een doelgroep die belang heeft, groot belang heeft bij veiligheid en zekerheid. En wij weten dat. En op het moment dat ik de doelgroep ook gesproken heb, en ik heb een heel flink deel van onze eigen Twenterandse WSW'ers al gesproken, en ik heb ze ook aangegeven van wij blijven ons uiterste best doen om voor jullie op een goede manier te zorgen. Loongarantie, baangarantie, maar ik kan jullie niet garanderen dat er geen zaken gaan veranderen. Daarvoor zijn de opgaves van gemeentes gewoon te groot. En
Ja, er is dus eenheid over dat onderzoek. De heer Elsinga die zei het ook al en dat is bijzonder. Maar ik ben het ook met de heer Elsinga dat Soweco zeker nog lang niet uit beeld is. Want er staat op dit moment gewoon een goede organisatie. En dat betekent dat er ook veel aan gelegen is dat de Raad van Commissarissen, maar ook de organisatie zelf, inclusief de directeur, in de goede stand komen te staan. Wij snappen heel goed dat er nu gedemonstreerd wordt. Dat mag ook, zeg maar, want we weten ook dat het om grote belangen gaat. Maar uiteindelijk zul je wel met elkaar moeten samenwerken om tot een goede oplossing te komen. Dus ik denk ook dat het gerechtvaardigd is dat ik vanaf deze plek ook de Raad van Commissarissen en de directeur, maar ook de organisatie oproep om in die goede stand te komen daarin. En voorzitter, de heer Reusken die zei in de beantwoording van de heer Elsinga van ga aan de slag. Dat is inderdaad wat er ook gebeurd is. Wij hebben afspraken met elkaar gemaakt. De gemeentes die houden zich voor het grootste deel houden zich daaraan. U weet, want we hebben u daarover geïnformeerd, dat ook de gemeente Twenterand een fikse opdracht bij Soweco heeft neergelegd. Juist om die maatschappelijke onderneming ook haar bestaansrecht te kunnen laten zien. Dus een behoorlijke opdracht in de participatiewet. En u moet zich realiseren dat het ook voor Soweco een vrij nieuw gremium is. Dat is een andere doelgroep die zij moeten leren te bedienen dan zij nu op dit moment doen. Dus dat is ook een leerproces. En dat leerproces, daar zitten we nu op dit moment nog in. En daar gaan we gewoon ook mee door. Dus los van dat onderzoek en alles wat daaruit komt. En wij houden ons ook aan de afspraken die wij gemaakt hebben. Maar dat neemt niet weg dat wij wel ook naar die toekomst kijken. En dat rechtvaardigt ook het onderzoek zoals wij dat hebben ingezet. Voorzitter, ik denk dat ik hiermee de basis wel benoemd heb wat relevant is hiervoor. Een reactie op de motie dan? Ja. Lijkt me dan toch. En dan geef ik de heer Reuske het woord om nog vragen te stellen of voor de tweede termijn. Ja. Wethouder, meneer het woord. Nou, voorzitter, het zal u waarschijnlijk niet verrassen dat het college deze motie ontraadt. En wel om de volgende redenen. Ik heb ook uitgelegd in mijn betoog dat wij hechten aan dat onderzoek. Dat wij dat ook nodig vinden. En dat het ook een unaniem besluit is van de 6 colleges. Dus dat betekent dat wij zeker met het eerste punt van het dictum niet akkoord kunnen gaan. Als ik naar het tweede punt kijk, dan kunnen wij ten dele daar het wel in vinden. Daar waar u zegt om samen met de overige gemeenten en de directie van Soweco te zoeken naar een duurzame oplossing. Punt. Daar kunnen wij gewoon akkoord mee gaan. En dat gaan we ook doen. En als het gaat over baan- en werkgarantie voor de doelgroep worden gegarandeerd, daar gaan we mee akkoord. Dat doen we. Maar dat stukje van waarbij de toekomst van Soweco, dat is niet aan de orde, zeg maar. Wij zijn er niet voor als gemeente om Soweco als bedrijf in de benen te houden. Wij moeten voor onze mensen zorgen. En het laatste bullet, voordat het dagelijks bestuur overgaat tot verder onderzoek. Nou, dat gaan wij niet mee akkoord. Wij hechten aan dit onderzoek en we hebben het ook nodig. Maar wij zullen zeker de raad tijdig informeren en betrekken voordat er besluitvorming plaatsvindt. Dank u wel. Dan moet ik kijken naar de heer Reusken of die of een vraag aan de wethouder heeft of een tweede termijn wil starten. Heer Reusken, aan u het woord. De heer Reuske heeft een vraag, meneer wethouder. Sorry. Ja. Voorzitter, een twee, drietal vragen die gaan ook bepalen hoe mijn inbreng aan de tweede termijn is. Is de wethouder bereid om naast het onderzoeken van de voorkeursscenario... Nee, de heer Reuske gaf aan, hij heeft 2 à 3 vragen nu. En die bepalen zijn tweede termijn. Dus... In ieder geval de inhoud van mijn tweede termijn. Ja, nou ja. De eerste en voor mij wat belangrijkste vraag is van er wordt nu één focus scenario 1 wordt verder onderzocht. Is de wethouder bereid om samen met de DB te kijken of dat focus scenario afgezet kan worden tegen de afspraken die gemaakt zijn om Soweco met de doorontwikkeling aan de slag te laten gaan en dat vergelijk te maken? Dat is de eerste vraag die ik heb. Wethouder, aan u het woord. Voorzitter, de heer Reuske maakt daar een tegenstelling van. Ik zie hem niet zo.
U hebt in uw eerste vraag van de schriftelijke beantwoording hebt u eigenlijk eenzelfde soort vraag gesteld. Zo van waarom die koerswijziging? Het college ziet dat niet zo. Meneer Reusken, de tweede vraag aan u het woord. Klopt het dat de wethouder vindt dat de Raad van Commissarissen, de ondernemingsraad en de directie in een andere stand moeten komen en daarmee in gesprek moeten gaan met het dagelijks bestuur en dat bij hen ligt dat ze moeten veranderen? Wethouder, aan u het woord. Voorzitter, omwille van de doelgroep zou ik met heel mijn hart wensen dat wij inderdaad dat goede, constructieve, opbouwende gesprek met elkaar hadden, omdat wij met elkaar een opdracht te doen hebben in de zorg voor onze mensen. Dan de laatste vraag, dacht ik. U had drie. Aan u het woord. Klopt, voorzitter. Dit is even een check, voorzitter, om te horen of ik de voorzitter goed gehoord heb. Als ik kijk naar de raadsinformatiebrief, en dat is voor mij toch steeds weer de basis van 9 januari, daar staat volgens mij onderaan dat u bij de raden terug zou komen, onder andere over het aandeelhouderschap. Klopt het dat ik u heb horen zeggen, doordat de Raad van Commissarissen u hebben gevraagd, het dagelijks bestuur heeft gevraagd, om dat onderzoek eerst af te wachten en dan pas terug te komen en te kijken naar vervolgonderzoeken, kunnen wij als afzonderlijke wethouders niet terug naar onze eigen raden om daar met de raden over te spreken. En dat betekent dus dat de raden pas op een veel later moment zijn geïnformeerd met de keuze voor het vervolgonderzoek. Vat ik hem dan zo goed samen? Wethouder, nu het woord. Ja. Voorzitter, dat is niet geheel correct. Ik snap dat de heer Reusken de vraag op deze manier stelt. U moet zich realiseren, de colleges zijn ten volle bevoegd om met hun aandeelhouderschappen daar besluiten over te nemen. Dat is wat wij ook gedaan hebben. En het was de bedoeling dat in februari er een raadsbrief naar buiten zou gaan, hè, vanuit onze actieve informatieplicht. Maar op verzoek van de Raad van Commissarissen, die zeiden van we willen heel graag eerst met jullie spreken over dat IROCO-rapport, hebben wij eerst dat gesprek met de Raad van Commissarissen gehad daarin. He, naar aanleiding van dat IROCO-rapport. En vervolgens hebben wij met elkaar afgesproken, ja, we zijn het gewoon niet eens. Hè. U hebt dat ook gemerkt, hè. De Raad van Commissarissen die is het gewoon niet eens daarmee. En vervolgens hebben wij gezegd, ja, we hebben het gesprek gehad, wij gaan nu onze raden informeren. Daar hebben ze recht op. Ja, dank u wel. Dan heeft de heer Jonker ook een vraag. Nu de heer Jonker, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Even een verheldering wat mij betreft. De motie vreemd, punt 1 en punt 3, zegt u nee. Punt 2, daar stemt u wel mee in. Nee? Nee, oké. Alle duidelijkheid misschien, wethouder, kunt u aangeven voor alle scherpte. Aan u het woord. Voorzitter, wat dit college en deze wethouder betreft, begrijp ik heel goed dat er in deze raad de behoefte is om met een motie vreemd ook aan te geven dat er veel zorgen zijn, ook over die onrust. Dat er ook de behoefte is om het college en deze wethouder daarin opdracht mee te geven. Maar ik heb aangegeven dat de eerste bullet, daar kunnen wij zeker niet mee leven. Want ik heb uitgelegd dat we dat onderzoek gewoon nodig hebben. En die eerste bullet die beperkt ons daar heel erg in. Dus daar moeten we niet mee verder gaan. De tweede bullet kan ik deels mee leven, maar met name daar waar het stukje staat van waar de toekomst van Soweco, dat zou ik eruit willen hebben, omdat het namelijk niet gaat om de toekomst van het bedrijf Soweco, maar het gaat er wel om dat gemeentes met elkaar realiseren dat er voor een doelgroep een wettelijke plicht is om banen en lonen te realiseren. Ja? Dus niet, en ik heb het de heer Reusken ook horen zeggen, van het gaat niet om het bedrijf. En zo is het wel. Dus maar dat staat hier wel. En de laatste bullet, daar waar het gaat om het onderzoek, daarin
wil ik de raad niet... Nee, ik moet hem even goed zeggen. Daar waar het staat, dat voordat we verder gaan tot verder onderzoek... Nou, dat zou ik niet voor willen stellen, maar zeker gaan wij de raad wel informeren... daar waar het over besluitvorming gaat. Dank u wel, ja? Zo voldoende. Dank u wel. Dan ga ik over naar de... Dank u wel, wethouder. Dan ga ik over naar de tweede termijn. Of wil mevrouw Bramer... Ik wil schorsing. En hoe lang wilt u schorsing? 10 minuten. Ik stel voor dat we 9:55 weer aan de slag gaan. Ja? Kijk eens. Wederom een schorsing. Ja, soms ontkom je daar niet aan. Nu is het op verzoek van de fractie. Volgens mij het CDA, maar... Bij andere partijen is ook wel behoefte om nog eventjes bij elkaar te komen. Het onderwerp stond niet op de agenda, is via een motie vreemd dus aan de orde gekomen. En de wethouder heeft zojuist haar antwoord gegeven. Helaas kon ze niet op alle vragen antwoorden, omdat het zogenaamde rapport waarop... waar hier over gesproken wordt, niet ingebracht is, niet bij iedereen bekend is en er geen ruimte meer was voor het zomerreces om dat rapport te delen met de Raad. Dat is jammer, dus je hebt best kans dat er nog een vervolg komt over de SOECO. Daar is het laatste woord nog niet over gezegd. We krijgen dadelijk een tweede termijn. En ik ben benieuwd hoe de partijen erin staan. Duidelijk is wel dat er een meerderheid is, zoals het er nu naar uitziet, voor de opstelling van de wethouder. 10 minuten schorsing, de partijen gaan met elkaar in gesprek en ik zie u straks weer terug. Dank u. In tweede termijn het woord. Meneer Reusken, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter, dat u mij in de gelegenheid stelt om in de tweede termijn te reageren. Het nodigt uit alle inbreng van alle collega's en fracties en ook de gedeeltelijke beantwoording van de wethouder op de vragen, want niet alle vragen zijn beantwoord, wat ik betreur. Om opnieuw een uitgebreid verhaal te houden, maar dat ga ik niet doen, want ik denk dat dat dan een herhaling van zitten wordt en het lijkt me op dit moment dat niet zinvol. Ik zou graag de motie zoals ik hem heb ingediend willen intrekken en een nieuwe motie willen indienen die ik aangepast heb op wat ik in de beraadslagingen gehoord heb en ook van de collega-fracties gehoord heb. Als het goed is, is die al bij de Griffie aanwezig en kan die gekopieerd worden. En als u het goed vindt, voorzitter, lees ik het voor. Ja, u leest het dictum voor. Het verzoek aan het college leest dictum, u voor. Precies, ik wou weer bijna aan dictum is het goede woord. Dus motie 7 is ingetrokken en motie 9 wordt nu door de heer Reusken het dictum voorgelezen. Want motie 8 is de motie die door de heer Kobus ingediend is over de eikenprocessierups. Dus vandaar even dat dit nu motie 9 wordt. Heer Reusken, aan u het woord om het dictum. Ik heb hem aangepast. En daarbij ook overleg gehad met een aantal collega-raadsleden van het CDA en het SGP. Besluit het college te verzoeken als gemeente Twenterand het standpunt in te nemen in het dagelijks bestuur van SOECO om de gemaakte afspraken na te komen. En vervolg te geven aan het onderzoek naar het uitwerken van verschillende scenario's, waaronder de huidige doorontwikkeling naar een maatschappelijke onderneming. 2. Om samen met de overige gemeenten en de directie van SOECO te zoeken naar een duurzame oplossing en de baan- en werkgarantie voor de doelgroep wordt gegarandeerd. 3. Waarbij het dagelijks bestuur overgaat tot besluitvorming en de Raad hier tijdig over informeert en daarbij ook betrekt, zodat zij haar zienwijze kan geven. En gaat over tot de orde van de dag. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel. Ik kijk even naar de raadsleden of u een schorsing wil. Of dat u, want ik kijk ook even naar het college. Wil iemand van de raad nog het woord? Nee, ik zit even. Schorsen. Ja, we schorsen eerst. Tot 9:50, 10 minuten schorsen.
En dan we schorsen 10 minuten. En dan geef ik eerst indien nodig raadsleden, fracties het woord en dan het college om een reactie te geven. We schorsen 10 minuten. Ik verzoek iedereen weer te gaan zitten. En ik denk even vanuit mijn kant als uw voorzitter dat ik natuurlijk heel veel ruimte heb gegeven bij een motie vreemd. Laten we even wel wezen, het is een motie vreemd. En ik heb heel veel ruimte aan iedereen gegeven om zijn zegje te doen, maar ik verzoek nu toch wel om het wat korter te laten zijn. En het is niet zo dat in het vervolg elke motie vreemd op deze wijze behandeld zal worden. Ik geef maar een winstwaarschuwing af. Ja, ik ben uw voorzitter, dus dat kan ik. Ik kijk nog even rond of er nog iemand in tweede termijn het woord wil. Mevrouw Heelbrink wil het woord. Oh ja, de heer Jonker, dan begin ik bij u en dan mevrouw Heelbrink. De heer Jonker, eerst aan u het woord. En u ook, u wilt ook nog. Ja, ja, ik ga zo rond hoor. Voor alle duidelijkheid, ik sla niemand over. De heer Jonker, aan u het woord. Voorzitter, heel kort, we hebben er al heel veel over gesproken. Wat ik wel nog kwijt wil is dat een motie vreemd aan de orde is waar het debat gevoerd wordt. En we hebben als raad, raadsfractie verschillende vragen gesteld. En ik betreurenswaardig dat wij daar op dit moment geen antwoord op krijgen. En dat vinden we jammer, omdat er ook gezegd is van we zoeken een samenwerking. Maar dit vind ik jammer. Laat ik dit al gewoon als punt gemarkeerd hebben en genoeg daarover. Dank u. Ik denk dat de wethouder heeft aangegeven wat voor haar de drie punten waren waar ze het over kon hebben. Omdat het niet een raadsdebat is. Hè. Het is een motie vreemd. Dus ik denk dat het heel helder is vanuit het college hoe de wethouder namens het college erin staat. Dan kijk ik eventjes naar... Ja, ik sla niemand daarover. Mevrouw Heelbrink, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. We willen deze tijd even nemen om de vraag te stellen aan de wethouder voor wat betreft het besluit wat verzocht wordt aan het college in deze herziene motie. Daar wordt in gesteld en de wethouder heeft net heel duidelijk gezegd dat zij voor punt 1 niet kan instemmen. Deze is nu aangepast en er wordt gevraagd om verschillende scenario's, zodat de afweging gemaakt kan worden. Onder andere ook wat betreft de huidige ontwikkeling naar het MO van de Soweco. Wij vinden het belangrijk dat er een eerlijke afweging wordt gemaakt tussen de keuze die er nu voor ligt en het scenario zoals we het eerder al in 2018 hadden besproken en wat dan in 2021 wordt geëvalueerd. Wij willen dat daar een goed besluit over wordt genomen en dat er goed naar gekeken wordt wat dan daarin het beste is. En we zouden graag van de wethouder willen horen, voor zover dat mogelijk is, waarom of er eventueel voor verschillende scenario's gekozen kan worden en zo niet, of er dan ook een eerlijke afweging plaats kan vinden. Goed. Zoals gebruikelijk zal straks de wethouder namens het college een reactie op de motie geven. Dan ga ik naar, heb ik ze daar allemaal gehad, dan ga ik naar heer Elzega, aan u het woord. Ja, dank u voorzitter. Inderdaad kennis genomen van de motie vreemd. We hebben al gezegd in de vorige bijdrage dat zoals het nu het onderzoek gaat verlopen, wat ook voorgesteld is in het dagelijk bestuur, waar ook een breed draagvlak voor is, dat we daar verder geen beperkingen op willen hebben. Als wij allerlei andere dingen gaan doen, dan gaat het circus weer opnieuw opgestart worden. Wethouder heeft een duidelijk oproep gedaan aan RVC en directie van Soweco, hè, om toch, hè, ze hoopt echt dat ze gewoon mee willen denken en in gesprek te gaan, zodat Soweco ook niet automatisch buiten beeld dreigt te komen. Maar ze heeft ook gezegd, maar goed, dat heb ik ook al gezegd, als je de stukken leest, dan zie je dat Soweco gedeeltelijk of helemaal niet uit beeld is. Dus dat behoort nog steeds tot de mogelijkheden. En als ik deze motie vreemd lees, dan vraag ik me af, waar gaat het nu om? Gaat het nu om het instituut Soweco of over de organisatie, hoe je de sociale werkvoorziening in de toekomst kan worden ingevuld, rekening houden met lokale mensen en omstandigheden. Dus daarom zullen wij deze motie niet steunen, voorzitter. Dank u wel. Dan kijk ik naar de wethouder. Wethouder is een vraag gesteld en aan u het woord om ook een reactie namens het college te geven over de motie 9.
Ja, voorzitter, dank. Ook dank aan de raadsfracties dat zij in ieder geval de motie behoorlijk hebben willen aanpassen. Neemt echter niet weg, voorzitter, dat het college deze motie nog steeds wil ontraden. En dat zit hem in punt 1. U moet zich realiseren dat de 6 gemeentes en de 6 colleges hebben unaniem een besluit genomen om een onderzoek te doen, hebben een voorkeursscenario daarvoor en hebben een onderzoeksbureau in de arm genomen om dat onderzoek te doen. Dat onderzoek dat loopt nu. Het vervolgonderzoek is in concept bijna klaar. Dus dat betekent dat na de vakantie wij daar ook over kunnen beschikken. En dat is wat het college betreft ook een moment om daar ook in de raad verder over te spreken met elkaar. Maar het college wil niet weer opnieuw een onderzoek doen. U moet zich realiseren, zoals de uitwerking hier is gedaan voor deze motie, dit is ook wat de RVC ook graag had gewild. Namelijk meerdere scenario's. En dat is ook vanuit de positie van het RVC is dat ook heel logisch. Want die gaat namelijk voor het belang van de onderneming van het bedrijf. Dus dat begrijp ik ook heel goed. Maar gemeentes hebben een eigenstandige verantwoordelijkheid erin. Dat heb ik in mijn debat heb ik dat ook uitgebreid uitgelegd. Dus het college ontraadt deze motie. Dank u wel. Dan ga ik over tot stemming over motie 9. En dan meld ik dat de heer Van Veen, die zal niet deelnemen aan de stemming, omdat hij bij Soweco werkt, laat ik het zo zeggen. Ja, ja? Staat op mijn loonstrook. Ja, staat op mijn loonstrookje. Dus ik verzoek u dan ook even achteruit te gaan. En dan ga ik nu over ook, tot stemming. En ik vraag, wie is voor deze motie? Dat is de partij, de heer Reusken, de heer Kobus, de heer Veldmeijer, de heer Jonker, de partij van het CDA. Wie is tegen deze motie? Dat is de partij van de ChristenUnie, dat is GBT. Sorry, ik moet even nadenken. Even tellen. 12 tegen. En 8 voor, 2, 4, 6, 8. 8 voor, 12 tegen. De motie is verworpen. Dan geef ik iedereen de gelegenheid om de zaal te verlaten. Gaan wij verder. Ja, je moet altijd stemmen over de motie. Je moet altijd stemmen. Of je moet de zaal verlaten. Dan ga ik verder naar het volgende agendapunt. En dat is het verhogen kostendekkendheid sport. Verhogen kostendekkendheid sport. En ik geef als eerste iemand van de ChristenUnie het woord. Verhogen kostendekkendheid sport. Niet? CDA, de heer Kouder, aan u het woord. Dank u wel, mevrouw de voorzitter. Ik heb even getwijfeld over bij de vaststelling van de agenda om een punt van orde te maken of we überhaupt dit onderwerp wel zouden willen behandelen. Alleen, ik heb helaas bij de raadsdebatten niet bij kunnen zijn, wegens omstandigheden, maar mevrouw Huisslag heeft het perfect voor mij voor. Want daar tijdens dat debat een aantal toezeggingen door de wethouder zijn gedaan om een aantal vragen die gesteld zijn, om die schriftelijk te beantwoorden. Die hebben we nog niet gezien. Nu kunnen we natuurlijk heel kortzichtig zijn en zeggen van dan moeten we de hele debat maar niet gaan voeren. Maar er zijn een aantal dingen die, en ik ga ze maar gewoon noemen, misschien dat hij nu alsnog naar antwoord kan geven. Er werd als hem heel verbaasd naar te kijken, maar er zijn wel een aantal dingen genoemd waar hij op terug zou komen. Maar goed, ik zal er in ieder geval twee noemen. Voor alle duidelijkheid, er waren natuurlijk een heleboel technische vragen bij. Nou, voor het geval technische vragen moeten voor die tijd. Dat is toegezegd dat wij ze zullen beantwoorden. Die mening was ook gedaan dat ze vanuit het college beantwoord zijn. De gemeentesecretaris zit echt te kijken van hij weet niet beter dat. Maar ik stel voor dat u uw vragen stelt en dan kan er antwoord op gegeven worden. Aan u het woord, meneer Kouder. Nogmaals, de overweging was om te vragen om van de agenda te halen, maar dat vond ik niet gepast. We hebben het debat nagekeken en er werd duidelijk door Bert gezegd dat hij op een aantal schriftelijke vragen terug zou komen. Ik heb wel met mijn oren, maar niet met mijn ogen.
Een van de twee van de dingen die in ieder geval daarin stonden, is de kosten van het kunstgrasveld. Hoe staat dat in verhouding met de kosten en dekkendheid die nu voorgesteld worden? Dat wordt dus niet overgenoemd. En aan de andere kant, even kijken, ook de vraag, wat doen we met de verhoging van de punt en de klapen? Ik weet dat inderdaad die gelden niet rechtstreeks naar de gemeente komen, maar het heeft wel een direct invloed op de exploitatiekosten van de klapen en de punt. Je zou ook door kunnen redeneren en zeggen van, luister, dat geld zou dus minder bij de exploitatie moeten kunnen oefenen en dat zou ten koste kunnen gaan van de kostendekkendheid. Dat is wel een politiek verhaal, dat is wel een onderwerp wat in ieder geval in orde zou komen. Dat is ook iets wat straks in de kadernota aan de orde komt. En dat is een ander punt waar ik, nou ja goed, vorige keer is de discussie geweest om het nu wel of niet te behandelen, om door te schuiven naar de kadernota of niet. Ja, ik denk nog steeds dat dit iets is wat voor de begrotingverhaling, we hebben volgens mij altijd nog de traditie gehad dat we tarieven na de begroting vaststellen. Ja. Ik lees ook in de stuk van de raadsbrief dat er gesteld wordt, wij informeren uw raad voor de behandeling van de begroting 2020 opnieuw en we komen mogelijk meer met een aanvullend inhoudelijk vervangend voorstel. Ja, als u dan toch al van plan bent, en u noemt een aantal dingen, ook in de beantwoording naar het platform, een aantal onderzoeken waar u nog mee bezig bent, dan denk ik waarom nu al de verenigingen nu belasten, terwijl u een aantal dingen nog aan het uitzoeken bent, om misschien straks een ander verhaal te doen. Dus ik ben heel benieuwd naar waar nu de afweging is om het toch nu op deze manier, voor de kadernota, überhaupt te behandelen. En terwijl u nog met een proces bezig bent. Ik vind het jammer. Tot zover in de eerste instantie. Hey, dank u wel. Ja, er is geen verzoek gekomen om dit eraf te halen bij de vaststelling van de agenda. Dus wordt het ook behandeld, zoals we afgesproken hebben. Ik kijk naar de heer Jonker. Aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Tijdens het raadsdebat hebben wij ook aangegeven dat de SGP-fractie het niet chic vindt om nu vlak voor de kadernota een ingrijpend financieel besluit te nemen. En dat een dergelijk besluit ook thuis hoort bij de behandeling van een kadernota. Daar spreken we integraal de financiële uitdagingen van de gemeente en wegen we de belangen af om tot een sluitende begroting te komen. De wethouder heeft zelfs ook aangegeven daar ook geen moeite meer te hebben. Te meer omdat er ook is aangegeven, ook bij het voorstel, dat er nog veel onzekerheden zijn betreffende de financiële middelen vanuit het Rijk. We draaien met dit voorstel €405.000 aan bezuiniging, CQ-verhoging, kostendekkendheid terug. We hebben ook de technische vraag gesteld vooraf aan het raadsdebat en we hebben daar ook gesteld tijdens het debat. Maar daar kregen wij geen antwoord op. En die vraag, als het gaat om de beïnvloedbare en niet beïnvloedbare kosten van miljardenonderhoud en de toegerekende lasten, en dan praten we toch over totaal ruim €1,2 miljoen. Die vraag hebben wij ook gesteld bij de kadernota. Dus ja, ik kan me voorstellen als het antwoord nu niet komt, dat het dan binnenkort naar ons toe komt. Voorzitter, de voorstellen die gedaan worden, die tot besparingen moeten leiden, moeten nog nader worden onderzocht. Er staat allemaal nog veel op losse schroeven. Er zijn meer zoekrichtingen te noemen wat de SGP betreft, namelijk privatisering. Er wordt er met geen woord over gerept. Een gemiste kans wat betreft de SGP-fractie. Ook de tarieven, die zijn ook nog niet ten opzichte van de omliggende gemeenten. Die zijn nog steeds lager, dus wat dat betreft konden we wel wat meer uitdaging. Dus voldoende redenen, voorzitter, dat wij hiermee aangeven tegen dit voorstel te stemmen. Dank u wel. Dank u wel. Dan kijk ik naar de heer Veldmeijer, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. De Partij voor de Vrijheid zit nu iets langer dan een jaar in de Raad van Twenterand. En de geschiedenis van dit dossier kennen we niet tot in detail. Maar de PV vindt wel iets van sport. En we vinden namelijk dat sport in zijn totaliteit een zeer belangrijke functie heeft in de gemeenschap. Sport verbroedert, gezond voor lijf en geest. Kinderen leren wat verliezen is. Ze leren wat winnen is en wat doorzetten kan opleveren. Nooit opgeven wordt je bijgebracht in de sport. Tot en met de laatste minuut kun je nog winnen. En deze mentaliteit is belangrijk om te slagen in het leven. En wij zijn dan ook tegen iedere bezuiniging op sport. Sport is een basisbehoefte in de maatschappij, zo zien wij dat althans. En sport is ook van iedereen. Sport moet voor iedereen bereikbaar blijven.
En de gemeente moet per definitie alles in het werk stellen om te zorgen dat het ook bereikbaar blijft. En ga eens na de laatste tijd. Boodschappen zijn veel duurder geworden, de BTW is omhoog gegaan, de hypotheekrente versoberd, verzekeringen zijn duurder geworden, de energierekening, de benzine, de motorrijtuigenbelasting is omhoog gegaan, de zorgverzekering, de OZB. Kortom, de lasten stijgen sneller dan de lonen. En mensen, onze inwoners, hebben het al zwaar genoeg en we moeten dus voorkomen dat verenigingen gedwongen worden om hun contributie te verhogen als gevolg van beleid van de gemeente. En aan de wethouder vragen we dan ook of dit een reële doelstelling is. En zo ja, wat moet hiervoor gebeuren? En als dan gezegd wordt dat onze tarieven een stuk lager liggen dan elders, dan moet ook gezegd worden dat het gemiddelde inkomen hier een stuk lager ligt dan elders. En de PVV is juist blij dat we hier dan gunstig bij afsteken. Een 25% stijging van de binnensporttarieven in 8 jaar vinden wij al vrij fors. Die 25% begint trouwens, voorzitter, een magisch getal te worden in Twente-Rand. Zie de OZB-verhoging. En kijkend naar wat onder andere voetbalclubs moeten gaan betalen de komende jaren, vragen wij ons af of de contributie wel gehandhaafd kan blijven voor die sportvereniging. En of die sportvereniging, die voetbalvereniging, dat u überhaupt wil kunnen ophoesten. Want het zijn toch enorme verhogingen. En betekent het dus dat deze voetbalclubs hun leden gaan confronteren met forse contributieverhogingen? Graag reactie van de wethouder. Voorzitter, de PVV ziet liever niet dat er bezuinigd wordt op sport, of beter gezegd op de tarieven, en dat de contributies zo laag mogelijk moeten worden gehouden. En wat ons betreft dan maar een paar procent snijden in de subsidies bijvoorbeeld. En afhankelijk van het antwoord van de wethouder, voorzitter, zullen we eventueel nog een motie indienen. Dank u wel. Dan krijg ik de heer Kobus aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Ja, we hebben naar aanleiding van de debatten ook de antwoorden is bestudeerd. En als ik ook kijk naar de beantwoording op de vragen van het sportplatform bijvoorbeeld, dan hebben wij nog niet de indruk dat het in een hele constructieve sfeer verloopt. Wij pleiten dan ook voor om die sfeer te verhogen en te komen tot een constructief overleg waarbij je dus met een betere samenwerking die doelen gezamenlijk kunt gaan bereiken. Wel zijn wij blij dat hiermee de opgelegde bezuinigingen deels worden teruggedraaid en dat is een positief punt. Maar een betere samenwerking, daar pleiten wij wel voor. Heer Stolten heeft een vraag nu. Heer Stolten, nu het woord. Dank u wel, mevrouw de voorzitter. De heer Kobus spreekt van een niet constructief overleg. Wij hebben ook met het SPAT-platform gesproken en die zijn zeer tevreden. Er is van alle kanten gekeken naar de voorstellen. Er is gekeken naar het draagvlak van de verenigingen. Er is gekeken naar evenwicht tussen binnensport en buitensport. Er is gekeken naar tarieven van de omliggende gemeenten. En er is gekeken naar overeenstemming met de clubs. En dan hebben we de bijdrage van de SPAT-platform. Ik heb hier een brief van 28 april. En de eerste zin in die brief is: we zijn verheugd dat het maximale bezuinigingsbedrag van tafel is. 28 april. En ik heb hier de bijdrage van het platform van 11 juni. En de eerste zin is: allereerst, we zijn verheugd dat in het voorstel het maximale bezuinigingsbedrag van tafel is. Dat biedt lucht voor de verenigingen. Dan is mijn vraag: op basis van welk argument komt u dan tot de conclusie dat het niet constructief is geweest? Heer Kobus, aan u het woord. Nou, ik ben blij dat u zo enthousiast bent over deze voortgang, maar die zin heb ik inderdaad ook gelezen. Maar dat is ook, als je dan verder doorkijkt, dan ademt zo'n brief niet de sfeer uit dat het allemaal heel constructief is. Er staan toch zeer kritische dingen in die brief. Dus ik denk dat u misschien nog een keer moet nalezen. Oké. Heeft u nog een aanvullende vraag, de heer Stolten, aan u het woord? Ja, en in de bijlage stond dat het college 8 keer met het platform heeft overlegd. 8 keer. Mm-hmm. En ze hebben in die 8 keer iedere keer de terugkoppeling naar de vereniging. Dat zijn de vereniging van de binnensporters en dat zijn de vereniging van de buitensporters. En pas als die vereniging akkoord gingen, dan ging het platform weer naar de wethouder. 8 keer hebben ze overleg. Me dunkt, dat is zorgvuldig. Oké, dank u wel.
Meneer Kobus, volg uw betoog. Nee hoor, was ik ben klaar. Ik ben klaar, ja. Oké, dan de heer... dat kan. De heer Reusken, aan u het woord. Ik weet natuurlijk nooit wanneer u klaar bent. Aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. In de Raad hebben we hier ook al een uitvoerig debat met elkaar over gehad. We hadden daar een forse opgave neergelegd vanuit de Raad bij de spot om te zorgen dat de kostendekkendheid naar 100.000 euro, of dat in ieder geval dat daar 100.000 euro voor gevonden zou worden. En dat is een fors bedrag. En we zijn blij dat de wethouder in gesprek is gegaan met het spotplatform, met de spotverenigingen. En dat samen gezocht is naar wat is haalbaar. Want uiteindelijk gaat het altijd weer om draagkracht en draagvlak. En dat is gevonden. En dat zie ik ook terug in dit voorstel, waarin met elkaar afgesproken is om te zoeken naar die 48.000 euro. En dat is verder onderwerp van gesprek. En dat lijkt me ook prima om dat te laten doen door de wethouder samen met dat spotplatform. Dankjewel, meneer Costa. Ik wou zeggen Roel, maar dat mag niet. Waar ik nog wel wat vragen over heb, is wat betreft tarieven. Gezien de tarieven in de regio kunnen wij ons voorstellen dat in Twente Rand gekeken wordt van moeten wij die niet omhoog trekken en die geleidelijk omhoog laten gaan. De vraag is dan wel of is dat ook op te brengen voor al die verenigingen. Want je hebt verenigingen die wel eigen inkomsten kunnen genereren en je hebt verenigingen die klein zijn en veel meer moeite hebben om die kosten op te brengen en die tariefstijgingen te kunnen bekostigen. Dus daar ben ik wel benieuwd van hoe de wethouder daar tegenaan kijkt. En de laatste vraag die gaat over de tarieven. Gaan die dan ook omhoog voor de gebruikers van de klampen en andere voorzieningen, onder andere het zwembad? Want daar maken spotters ook gebruik van. Dus ik ben even benieuwd hoe dat zit. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel. Ja, het wordt het later op de avond, dus dan wordt het wat soms wat moeilijker. De heer Stolten, aan u het woord. Om uit de woorden te komen, wou ik zeggen. Maar we zijn bijna aan het einde van deze raadsvergadering. Ik zeg bijna. Heer Stolten, aan u het woord. We hebben nog 3 agendapunten. Dank u wel, mevrouw de voorzitter. Het verhogen van de kostendekkendheid sport staat vanavond op de agenda. Er lag een raadsbesluit, een bezuiniging van 100.000 euro. En dat was min of meer de inzet, maar dat bleek nog wel een forse ingreep. Vervolgens was de kans om te komen tot een overeenkomst met het platform en met de clubs. En dat is gelukt. En dat was de bedoeling. De GBT-fractie is daar wel verheugd over. Ik heb het in het debat ook gezegd. Natuurlijk heb je de reguliere binnen- en buitensporten in verenigingsverband. Maar voor het GBT is sport een belangrijke verbinding naar de samenleving. Het was vandaag een beetje warm, maar anders was de fietsvierdaagse van Twente Rand van start gegaan. Dat betekent veel beweging voor allerlei mensen die anders niet zoveel aan sport doen en in de buitenlucht. Een ander mooi voorbeeld is de wandelvierdaagses in Vroomshoop en in de Westeraar en in Vriesveen. Er worden routes uitgezet, er staan controleposten, verkeersregelaars doen het belangrijke werk, de EHBO is in actie en zelfs de muziek werkt mee. Kortom, allemaal mensen in de samenleving die op een of andere manier met sport verbonden zijn. En meestal gaat het dan ook nog om mensen die normaal gesproken niet zoveel met sport bezig zijn. De GBT-fractie hoopt dat deze aspecten verder in de sport- en beweegvisie worden uitgewerkt, want wellicht zijn daar nog mogelijkheden. Het college vraagt ons in te stemmen met een viertal beslispunten. Tariefsverhoging over de periode van 2020 tot 2023. Meerjarige afspraken te maken met de sportverenigingen. Akkoord te gaan met het gedeeltelijk terugdraaien van de voorgestelde verhoging kostendekkendheid. En de overige zoekrichtingen nader uit te werken. Wat betreft die overige zoekrichtingen zou de GBT-fractie graag zien dat verder wordt ingezet op het thema duurzaamheid. Want daar is nog winst te behalen. En een betere invulling van privatisering, dat biedt behoorlijk soelaas. Een paar verenigingen hebben de eerste aanzet al hiertoe genomen. En dan is er duidelijk sprake van een win-win situatie. De GBT-fractie kan instemmen met deze beslispunten en gaat het voorstel steunen.
De heer Kelder heeft een vraag aan u, meneer Stolt. De heer Kelder, aan u het woord. Dank u wel, mevrouw voorzitter. Meneer Stolt, ik hoor u twee dingen zeggen. U zegt, ik vind het een prima voorstel, maar u zegt ook, ik zie nog heel veel mogelijkheden om ergens winst te behalen. Dat zijn bij mij tegenovergestelde belangen. Dat is ook wat in mijn verhaal. Ik zeg van, op het moment dat je nog bezig bent om te kijken of het elders geld kan genereren, ga dan niet nu al zeggen, ik ga een vereniging belasten. Ja? En u haalde net aan de buitensport. Maar als ik kijk naar de binnensport, de vergrootste binnensportvereniging KNV, die zal straks 10.000 euro meer moeten betalen in 3 jaar tijd. Ik praat over 39% tariefsverhoging. Ik kan me niet voorstellen, en ik heb de heer Kozijnen niet kunnen vragen, ik heb hem later gebeld, wat hij ervan vond, over die tariefsverhoging. Toen werd er stil, hij zei, daar heb ik niet goed naar gekeken. Dat is ook de vertegenwoordiger van platform. Hoe kijkt u daar dan naar? Heer Stolt, aan u het woord. Het gaat mij om de hoofdlijnen en het platform heeft ingestemd met deze voorstellen. En het is natuurlijk niet mogelijk om het iedere vereniging afzonderlijk naar de zin te doen. Dat lukt niet. Maar wat die duurzaamheid betreft, er zijn verenigingen die zijn al bezig. Er lag een bezuinigingsvoorstel van 100.000 euro. Daar is nu 48.000 euro van behaald. Het college geeft nieuwe denkrichtingen aan. En ik denk dat de wethouder in overleg met het platform en met de clubs die 48.000 nog wat kan ophogen. En dat is mijn inbreng. Dank u wel. Nog een aanvullende vraag, meneer Kelder? Nou, daarnaast ben ik volkomen mee eens. Ik weet ook dat we moeten bezuinigen. Maar u zegt ook van het voorstel om de tarieven te verhogen, bent u maar akkoord. En dat vind ik tegenstrijdig. Dat zal ook mijn vraag zijn. Vindt u dan niet dat we nu te voorwaardig zijn om nu al die tarieven vast te stellen? Zolang we nog bezig zijn om een aantal dingen uit te zoeken. U hebt in uw coalitieakkoord staan om te kijken om eventueel bij andere terreinen een soort kruipjesduiving te maken. Ik noem maar WMO. U haalt zelf heel veel dingen aan wat wij nu al doen voor onze inwoners. Ja? Met name om te kijken aan de kostenkant, om daar eens naar te kijken. En niet alleen maar aan de inkomsten. Heer Stolten, aan u het woord. Nee, dat vind ik niet, voorzitter. Er is 9 jaar onderhandeld met het college in het verleden. Er kwam nooit een akkoord. Er zijn, ik weet niet hoe vaak, voorstellen op de tafel geweest. En nooit ging het door. En nu ligt er een voorstel. Het platform is akkoord. De binnensportverenigingen zijn akkoord. De buitensportverenigingen zijn akkoord. Het college geeft nieuwe denkrichtingen aan. Ja, wat moet ik verder nog zeggen? Ik verzoek u nu wel wat korter te zijn. Want het is al heel laat en warm. Al mensen jawel, maar goed. De heer Stolten geeft u antwoord. Als u een aanvullende vraag heeft, geef ik die ruimte. Maar ik probeer wel wat sturing te geven. De heer Jonker, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Ik hoor de heer Stolten ook zeggen, zoek richting een privatisering. Dat mis ik eigenlijk in het voorstel. Vraagt u nou het college ook om daar actief mee aan de slag te gaan? Of dient u daar nog een voorstel of een motie voor in? Meneer Stolt, aan u het woord. Wij dienen daar geen motie voor in, maar ik zou het college wel willen verzoeken om die richting te onderzoeken. Maar daar liggen mogelijkheden. En ik heb er ook wel voorbeelden van, maar die ga ik hier nu nog niet noemen. Oké, dank u wel. Dan was ik klaar met uw betoog. Dan heb ik iedereen gehad. Dan geef ik het woord aan wethouder Paters om namens het college te reageren op de ingediende of de geformuleerde vragen, zeker opmerkingen. Aan u het woord. Voorzitter, dank u wel. Laat ik beginnen met een excuus te maken richting het CDA. Mij is te verstaan gegeven dat alle vragen beantwoord zouden zijn. Als dat niet het geval is dat niet goed. En dan moet dat beter en moeten we in elk geval zorgen dat u die beantwoording alsnog krijgt. Zo simpel is het. Ik kan een aantal vragen wel proberen te beantwoorden. De punt in de klaarpot bijvoorbeeld, u heeft daar ook in het debat is daarna gevraagd. Dat zijn inderdaad, die stijging van die kosten, die komt ten goede aan. En het zijn onafhankelijke stichtingen, dus dat heeft voor hun een positief effect op de exploitatie. Dat is ook zo dat met elkaar afgesproken is. Als u als raad dat anders wil, dan moet u daar een ander debat over voeren, denk ik. Want daar gaan wij niet over. Ik kan niet als portefeuillehouder sport tegen de klampen en het punt zeggen van hier hebt u extra en dus krijgt u minder.
Zo hebben wij daar niet naar gekeken. De heer Kelder heeft de vraag. Nu de heer Kelder, aan u het woord. Dank u wel, mevrouw de voorzitter. Nou, wethouder, volgens mij een collegiaal bestuur. Uw buurman, en nu aan de rechterkant, meestal links, maar die is druk bezig om te kijken of bij het KWN-punt een aantal exploitatiekosten kan drukken. En uw coalitieakkoord zegt u, ik wil kijken voor de sport ook naar andere beleidsterreinen om daar een aantal kruipstuivingen kunnen maken. Dit is nou een typisch voorbeeld waar je in ieder geval naar zou kunnen kijken. Ja, want door deze tariefverhoging genereer je meer inkomsten voor de club of voor het Klaver en het punt. Nu zou ik kunnen zeggen dat zou een deel ten goede van de sport kunnen komen. Wethouder, aan u het woord. Ja, voorzitter, dank u wel. Ik snap wat de heer Kelder bedoelt, maar u vlecht wel twee dingen, weliswaar slim, maar u vlecht ze wel in elkaar waar ze dat voor mij niet bij elkaar horen. Inderdaad, we hebben in het coalitieakkoord niet voor niets opgeschreven dat wij willen kijken naar die kruisbestuiving, ook kijken naar bijvoorbeeld WMO en wat je daar nog meer bij kan verzinnen, want dat geldt voor heel veel terreinen. Maar dat is dan een andere discussie dan die wij nu voeren en een ander stuk dan wat nu voor ligt. Omdat bij het aantreden van deze coalitie en van deze wethouder er wel de opdracht lag om die 100.000 euro te bezuinigen. En de bredere discussie van hoe zorg je er nou voor dat, kijken naar het sociaal domein, dat daar echt dingen aan elkaar geknoopt worden, die moet zeker gevoerd worden. En dat vraagt ook een nadere discussie in het college, maar zeker ook met uw raad. Daar zijn we het heel snel over eens. En in de nieuwe sport- en beweegvisie en in het lokaal sportakkoord wat we gaan sluiten met clubs, daar gaat daar ook zeker aandacht krijgen. Dus dat punt zijn wij absoluut niet vergeten. Terugkomend naar het punt en de klampen en de extra inkomsten die zij daarin krijgen. Je moet ook niet vooruitlopen op wat er gaat gebeuren. Want stel je voor dat je hem dan maximaal doorrekent en dan zou zeggen van dan doen we dat er minder bij. Het is een discussie die niet hier thuis hoort. Mensen, niet op dit onderwerp. In het college hebben we gekeken en inderdaad hebben we collegiaal bestuur. Zeer collegiaal, kan ik u vertellen. Dat gaat prima. Maar daar hebben we niet die dingen op die manier aan elkaar geknopt. En dat is een hele bewuste keus geweest. Omdat je de verhoging van de exploitatiebijdrage om de exploitatie van zowel de punt als de klampen gezond te houden, dat is een andere discussie dan die je hiermee zou gaan besmetten. En daarom hebben wij dat als college niet gedaan. De heer Kelder heeft een aanvullende vraag, nu het woord. Ja, met het risico dat u zegt, dit is een discussie, maar het is wel een punt waar ik toch graag verder wil gaan. We hebben ook nog steeds een motie huisvesting die ooit is ingediend, is ook met name op basis van de kostendekkendheid. Die staat nu nog op het lijstje om ook te behandelen. Ik zou graag van u willen horen of u in ieder geval genegen bent om dat soort dingen gewoon in het overleg ook mee te nemen. Ja, u hebt het in het coalitieakkoord, ik heb het in het verleden vaker dit soort discussies gehad. Ik weet hoe u persoonlijk erover denkt. Het zou natuurlijk jammer zijn dat we nu alleen maar kijken aan de inkomstenkant. Ja. En de heer Jonker haalt ook aan, die van 3,1 miljoen zit heel veel volgens het college niet aan te passen naar kosten. Maar ik vind het wel jammer dat we te weinig. Ik zou een oproep willen doen om in ieder geval meer te kijken naar de kostenkant. Ja, kijk, dat er bezuinigd moet, dat die kostendekkendheid zijn we het allemaal over eens. Maar dat kun je op verschillende manieren doen. En ik vind het jammer dat we nu gelijk al zeggen, we leggen de tarieven over, want dan hebben we die inkomsten. Ik zou veel liever, en dat was ook mijn inbreng in eerste termijn, laat ons alsjeblieft de tijd nemen om een aantal dingen te doen. Hè? En leg nou niet de bal als nu al bij de vereniging hier. En daar willen we graag mee meedenken. Wethouder, aan u het woord. Voorzitter, dank. En dank ook aan de heer Kulder voor wat hij zegt. Want dat geeft mij de gelegenheid om daar wat iets dieper op in te gaan. We moeten niet alleen kijken naar de inkomstenkant, maar ook naar de kostenkant. Daar zijn we nadrukkelijk in een bijzonder goede, constructieve sfeer, heer Kobers, zijn we daarover in gesprek. Maar ook in een goede en constructieve sfeer kun je best kritisch zijn naar elkaar. En de verhoudingen met het sportplatform zijn zo dat we dat kunnen doen. Ik vind het overigens bijzonder, dat moet u mij eens leren, hoe u uit een verslag haalt dat het niet constructief is. Dat vind ik heel bijzonder, maar die laat ik aan u. Als je daarnaar kijkt, dan zie je dus dat je voor de keuze staat van wat doe je. En inderdaad, u heeft volkomen gelijk dat bij de begroting uiteindelijk de tarieven worden vastgesteld. Maar dan is er ook nog zoiets als
een behoorlijk bestuur en je een betrouwbare partner tonen. En dat is waarom we nu met dit voorstel komen. En dan kun je best de discussie met elkaar aan, vooral in de raad, want wij gaan daar niet over of je dit dan nu of bij de kadernota had moeten doen. De raad heeft gekozen om dat nu te doen. Uw fractie was daar niet tegen, overigens. Wat we nu doen is zeggen, dit zijn de tariefsverhogingen die wij voor ogen hebben. En u heeft ook gezien in de kadernota dat we dat echt gefaseerd doen. En als je het hebt over behoorlijk bestuur, stel je nou voor dat we gezegd hadden van we doen niks, we gaan in gesprek. En we komen uiteindelijk in november bij de behandeling van de begroting met hetzelfde voorstel zoals dat er nu ligt. Dan hadden wij verenigingen anderhalf maand de tijd gegeven om te anticiperen op de nieuwe situatie. En dan had je, kijk het ook naar de heer Veldmeijer, dan had je wellicht een situatie gekregen dat de vereniging maar één mogelijkheid heeft om het te doen. En dat is heel hard draaien aan de contributieknop. Door het nu te doen en door nu te zeggen van dit is zo het er nu ligt, geven we de verenigingen ook de gelegenheid om te kijken van hoe gaan wij dit dan oplossen? Hoe gaan wij dit meerjarig ook in onze eigen begrotingen oplossen? Doen we dat door een hele forse contributieverhoging? Doen we dat door het zoeken van extra sponsoren of andere inkomsten? Dat zou kunnen. Daar gaat deze wethouder niet over. Daar gaan wij als politiek, gaat u als politiek ook niet over hoe een vereniging dat oplost. Maar het is wel zo chic op het moment dat dit er nu ligt en dit de uitkomst is van het overleg met het sportplatform, dan is het gewoon chic richting verenigingen om in elk geval dit nu mee te redden. Betekent dat dat we daarmee een streep zetten of een punt? Nee, integendeel. Dat is ook wat ik tegen het sportplatform gezegd heb. We zetten geen punt, maar een komma, want we blijven met elkaar in gesprek. En als we, en dan kom ik terug op wat u zo even zei, ook aan de kostenkant kunnen bezuinigen, dan moet dat zeker doen. En kijk naar de heer Stolten. Als je dan ook een signaal krijgt van een vereniging dat een vereniging in is voor privatisering, ik weet van één vereniging dat die daarover nadenkt, misschien zijn er meer, dan roep ik die op om zich vooral te melden, want dan gaat dit college zeker kijken van hoe ver kunnen we dan komen. Dan kan dat ook een mogelijkheid zijn en duurzaamheid is daar zeker ook één van. Dus we praten door, maar ik persoonlijk, en dat is een keuze, leg ik liever nu neer wat we hebben en kom ik in de begroting naar uw raad met een wijzigingsvoorstel, omdat we aan de kostenkant ook bespaard hebben, dan niets te doen en heel plomp verloren een voorstel bij de begroting neer te leggen. Meneer Kelder, een aanvullende vraag. Meneer Kelder, aan u het woord. Dank u wel, mevrouw voorzitter. Nou, ik denk dat we groot deel van heel veel dingen eens zijn, maar u zegt van we willen aan de voorkant een aantal dingen helder maken. Dat ik denk prijzenswaardig. Jammer genoeg was ik 14 dagen geleden niet bij, maar ik vind nog steeds dat als je zegt ik wil betrokkenheid, ook van de raad, dan zal de kadernota een uitgelezen moment zijn. Want stel dat we nu zeggen, wij gaan akkoord, nou GBT heeft gezegd, we vinden het prachtig voorstel, dus wij zijn er weer voor Jan met de kort achternaam samen hier weer. Maar dan gaan we dus met de kadernota, dan gaan we de onderwerpen opnieuw oppakken om te kijken of wij, ik hoor ook de heer Veldmeijer inbrengen van, ja, ik vind dat de sport niet bezuinigd moet worden. Dus we zullen in ieder geval kijken of wij als, in ieder geval als onze fractie gaan we kijken of we toch andere middelen kunnen vinden om in ieder geval wat dingen te doen. De kadernota zou er met name een uitgelezen punt voor zijn. Ik vind het nog steeds jammer dat u nu dat naar voren haalt, want ik vind nog steeds dat het bij elkaar hoort. En ik snap u dat u zegt van, en dat ben ik volkomen eens, dat u moet niet wachten tot in november en zeggen van, dat begrijp ik. Maar omdat er nog zoveel dingen lopen, ja, vind ik het heel prematuur. En nogmaals, ik vind het jammer dat u deze stap gemaakt hebt, maar ik ga ervan uit dat u daar straks nog op terugkomt. Wethouder Paters, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Ja, dat kunt u en dat mag u uiteraard prematuur vinden. Daarover verschillen wij van mening en ik denk dat we daar vanavond in elk geval ook niet nader tot elkaar komen. Ik wil wel in herinnering roepen dat het ook wel tijd wordt, wat deze wethouder betreft in elk geval, voor enig consistent beleid. In vorige begrotingen en kadernota heeft de raad steeds op de pauzeknop gedrukt, zeg ik maar even. Dus er werd steeds dekking gezocht voor een jaar en dan werd die bezuiniging eigenlijk steeds vooruitgeschoven. Dat kun je blijven doen,
Maar als je nou hebt over betrouwbaarheid richting sport en richting, richting het sportplatform, dan is dat een keuze die wij heel bewust niet gemaakt hebben. Maar uiteraard, voorzitter, bij de behandeling van de kadernota staat het u vrij om met welk voorstel dan ook te komen. En als u daar een meerderheid voor vindt, ja, dan ben ik als was in uw handen en voer ik dat uit. Zo simpel is het ook. En zo werkt het ook. Ik ga even kijken, voorzitter, of ik nog wat vergeten ben. Tarieven heb ik iets over gezegd. De kosten van de kunstgrasvelden, daar is een krediet voor gevraagd aan uw raad in de kadernota. Of die, volgens mij hebben die niet te maken met deze tariefenstijging. SGP zegt ook, ik praat even door, voorzitter, door bij de behandeling van de kadernota. De wethouder heeft aangegeven dat hij dat wel een goed idee vond om dat uit te stellen. Dat heeft de wethouder niet gezegd. Deze wethouder heeft gezegd dat het aan uw raad is op welk moment u dit voorstel wenst te behandelen. De heer Kelder heeft de vraag aan u. De heer Kelder, aan u het woord. Dank u wel, mevrouw voorzitter. Ik wil graag terugkomen op de kunstgrasvelden. Ik refereer even, ik weet niet precies waar het precies stond, maar volgens mij van de GPT-fractie waarin stond van het vorige college hebben we nooit verzuimd om te reserveren. Gaat dit college dat dus wel doen? Bij het aanschaffen, het is een bijkomstigheid, maar we hebben het over korte dekkendheid. Die 100.000 euro komt wel ten koste van de sport. Gaat u nu als college nu wel reserveren voor vervanging? Heer Paters, aan u het woord. Voorzitter, een heel flauw antwoord zou zijn dat dat nou een vraag is die hoort bij de behandeling van de kadernota. Maar ik heb daar in het debat ook al iets over gezegd. Ik vind... De constatering is heel simpel dat het niet gedaan is. Dat is een beleidskeuze van vorige colleges geweest. Dus niet alleen van het vorige, maar ook van colleges daarvoor. Wij hebben in het college daar nog niet over gesproken. Van, vinden wij dat nou nog steeds de manier waarop je dingen moet doen? En dat vraagt een principiële keuze. Die hebben wij nog niet gemaakt. Maar ik heb de vorige keer ook al aangegeven dat ik daar wel het gesprek over aan wil. Of je dat nou op die manier wil doen. Heer Kelder, aan u het woord. Dank u wel, mevrouw de voorzitter. Mag ik dan de wethouder vragen of wij dit met de kader, voor de kadernota een visie van het college zouden kunnen krijgen? Want het is natuurlijk wel een essentieel financieel potje waar we dan over hebben. Als je het wel of niet gaat reserveren. Wethouder, aan u het woord. Ja, u mag dat vragen, maar het antwoord is nee. Ik denk niet dat wij het onderwerp en de principiële keuze die daar ten grondslag ligt recht doen als ik nu 25 juni zeg dat we voor 9 juli onderbouwd met een principieel verhaal en met de keuze die we daarover willen maken naar uw raad toe komt. Dat we wat mij betreft daar het gesprek over voeren, dat is wat anders. Maar u zult begrijpen dat ik niet nu namens het college ga toezeggen dat wij voor 9 juli daarover met iets naar u toe komen. Ik denk dat dat niet realistisch is en dat het ook geen recht doet aan het onderwerp. Meneer Kelder, was ook oké. Meneer wethouder Paters, vervolg uw betoog. SGP, de heer Jonker had het nog over de tarieven van de omliggende gemeenten die veel hoger zijn. Ja, dat klopt. Maar keuzes hebben gevolgen. En de keus om 8 of 9 jaar lang geen tarief te verhogen heeft tot gevolg dat het gat met omliggende gemeenten heel groot is. Het allerlaatste wat wij wilden, en ik denk dat daar de meerderheid het wel over eens is, is in één klap gelijk trekken met omliggende gemeenten. Dat is niet te doen. Dan draai je de sport echt de nek om. Dat moet je niet willen. Bovendien is de vergelijking qua binnensport nog wel een keer te maken. Want een hal is een hal en een zaaldeel is een zaaldeel, of die nou in Rijzen staat of in Twenterand. Maar als je kijkt naar de buitensport, dan is dat een stuk moeilijker. Want hoe bepaal je nou het tarief? Wij zijn het er met z'n allen denk ik over eens dat we de sportparken zoals we die hier hebben, dat die er allemaal stuk voor stuk heel mooi bij ligt. Dat horen we ook om ons heen. Misschien is dat in Wieren wel veel minder. En dus is die vergelijking veel moeilijker te maken. Daarom hebben we ook niet gekeken naar... we hebben wel gekeken van wat zijn nou die tarieven en hoe verhoudt zich dat nou met Twenterand. Maar daar zijn we wat dat betreft ook mee opgehouden om te zeggen van dat betekent dus dat we het gelijk moeten trekken. Dat hebben we niet gedaan. Heer Veldmeijer heeft de vraag aan u. Heer Veldmeijer, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Een hele simpele vraag.
Of je wel of niet bezuinigt op sport of bepaalde tarieven doorberekent aan verenigingen, dat is toch een kwestie van een keuze maken. Je kunt ook een andere keuze maken door het geld wat u wilt halen bij de sport toch ergens anders vandaan te halen, bijvoorbeeld uit een subsidiepot. Het is toch puur een kwestie van keuze maken. Wethouder, aan u het woord. Dat klopt. Wethouder, vervolgend betoog. Dank u wel, voorzitter. PVV geeft aan tegen bezuiniging op sport te zijn. Dat is een hele sympathieke gedachte. Ik zou bijna zeggen van, dan weet u wat u met de kadernota moet doen. Dan moet u met een voorstel komen en dan zien we wat de rest van de raad daarvan vindt. Kan de contributie gehandhaafd blijven? Dat is een vraag die deze wethouder niet kan beantwoorden, omdat individuele verenigingen daarover gaan. Ik weet het niet. We gaan het afwachten, maar ook daarover, als dat zo zou zijn, dan zullen we daar ook in de gesprek met de sportplatform, zullen we daar het een en ander over horen. De heer Veldmeijer heeft de vraag nu. De heer Veldmeijer, aan u het woord. Ja, voorzitter, ik ben geen wethouder, maar als ik met een plan kom, dan ga ik van tevoren toch bepalen wat de effecten zijn van mijn beleid. En dat kan bijvoorbeeld zijn dat het effect van mijn beleid is dat de verenigingen hun contributies moeten gaan verhogen. Dus ik vind het vreemd, voorzitter, dat een wethouder niet weet wat de consequentie is van zijn beleid op de financiële huishouding van clubs en of ze dat die extra kosten moeten doorberekenen aan hun leden. Dat vind ik vreemd. Vindt u dat niet vreemd? Is het niet iets wat u eigenlijk van tevoren moet overzien, de consequenties? Wethouder, aan u het woord. Nee, voorzitter, dat vind ik niet. Omdat ergens het wel ophoudt. Je kan niet aan elke individuele vereniging vragen van nou, dit is wat we van plan zijn. En wilt u ons even aangeven wat voor gevolg dat heeft voor uw contributie? Of wilt u aangeven of u erin slaagt om dat met andere inkomsten op te gaan lossen, ja of nee? Vergeet niet, wij spreken met het sportplatform. Dat is de vertegenwoordiging van de verenigingen in Twenterand. En het sportplatform heeft de gesprekken ook teruggekoppeld naar de individuele verenigingen. En ik vind, met alle respect voor wat de heer Veldmeijer zegt, ik vind het niet opportun om van een wethouder te verwachten dat hij elke individuele vereniging de vraag stelt van wat betekent dit. Want dat betekent dus, Twenterand heeft 34.000 inwoners en ik denk een club of 60, 70, zoiets, als ik het zo'n beetje vraag. Als ik dat doortrek, dan zou u dezelfde vraag stellen aan een wethouder in Amsterdam met misschien wel 2000 verenigingen. En ik vind dat we recht moeten doen aan onze gesprekspartner, dat is het sportplatform. En dat daar de vraag gesteld is, kunnen verenigingen akkoord gaan met deze tariefsverhoging zoals we die nu voorgesteld hebben. En dat hebben we gedaan. Dank u wel. De heer Veldmeijer heeft toch een vraag nu. De heer Veldmeijer, aan u het woord. Ja, voorzitter, we zitten hier niet in Amsterdam, we zitten in Twenterand. En in het digitale tijdperk heb ik binnen één week de reactie van 60 clubs al op mijn bureau, digitale bureau. Dus het is niet een kwestie van veel werk, dat is het niet. Het is een kwestie van niet doordenken wat de effecten zijn van het beleid. Want het is heel makkelijk om bezuinigingen op te leggen. Het is heel makkelijk om kosten door te berekenen. Maar ik vind het juist getuigen van goed bestuur als je ook de consequenties overziet van je beleid. En heeft u het ook niet aan het sportplatform gevraagd wat dat voor consequenties kan gaan betekenen voor de leden? Want wij propageren sport, we vinden sport belangrijk. U heeft bepaalde doelen gesteld aan de actieve mensen die sporten, het percentage wat moet gaan sporten. Dan is dit toch een wezenlijk onderdeel van uw beleid. Want stelt u voor dat dit beleid wat u voorstaat juist zorgt voor een afname van het aantal sporters, dan bent u contraproductief bezig. Dus nogmaals, was het niet beter geweest, ook met het digitale tijdperk, om de effecten van uw beleid te checken bij de individuele verenigingen? Wethouder, aan u het woord. Nee, voorzitter, want ik herhaal wat ik zo even zei. We zijn daarover met het sportplatform in gesprek geweest en we hebben de vraag gesteld
is dit te dragen, ja of nee? En op het moment dat je daar dan het akkoord op krijgt, dan vind ik nog steeds, en daarover verschillen wij echt van mening. En ik denk dat u ook een echt wel te simpele voorstelling van zaken geeft als u zegt, als ik een mail stuur, binnen een week weet ik het. Dan moet u denk ik met de gemiddelde verenigingen even in gesprek. Want de besturen van de verenigingen, dat zijn allemaal vrijwilligers die naast hun baan dat allemaal erbij moeten doen. En ik geef het je te doen als je bij de gemiddelde vereniging aan de penningmeester vraagt van nou, reken even uit wat dit kost, wat dit betekent en of je dat op kan brengen, ja of nee. Dan geef ik u één ding op een briefje dat je echt niet binnen een week die reactie hebt. En u stelt het wat dat betreft helaas te simplistisch voor. De heer Kelder heeft de vraag aan u. De heer Kelder, aan u het woord. Bernard, ik heb even getwijfeld of ik de vraag wel of niet zou stellen, maar ik stel hem toch. In het vorige periodes is door de GPD-fractie een aantal keren de vraag gesteld of het platform wel alle verenigingen op de goede manier vertegenwoordigt. En ik zet hem toch. In hoeverre bent u overtuigd van het feit, en dat sluit een beetje aan wat de heer Veldmeijer brengt. Kijk, de Wemerlanden is maar nagenoeg één gebruiker, hè, de KIV. Die moet dus nu straks 10.000 euro meer betalen, van 24.000 naar 34.000. Dan hoeft u geen penningmeester te bellen en dan kunt u ook zelf nagaan dat er voor die vereniging geweldig veel financiële problemen zal opleveren. Maar in hoeverre, en ik stel hem toch, in hoeverre bent u overtuigd van het feit dat inderdaad het platform op de goede wijze alle verenigingen verdeeld worden? Ik heb ze gisteravond ook gesproken en de heer Stolte altijd doorgaan. De voetbalvereniging, ja, dat is een goed vertegenwoordigd iets. Die samenwerking is al zoveel jaren, die spreken elkaar wel aan. U weet waar ik wegkom, ik werd van het binnensport. Is daar niet zoveel georganiseerd? En bent u nu overtuigd van het feit dat inderdaad verenigingen inderdaad hierachter staan? Dat verenigingen inderdaad weten wat nu op hun bordje ligt? Want dat zou natuurlijk doodzonde zijn dat we dat missen. Dat wil u ook niet, want dat weet ik dat u dat niet wil. Maar in hoeverre kunnen we daar nou inderdaad, en ik stel niet de integriteit van platform in de discussie, maar ik wil wel graag dat we zorgen dat die verenigingen waar we het over hebben inderdaad ook wel goed weten waar we het over hebben. Ja, en laten we daar alsjeblieft daar de tijd voor nemen om inderdaad te zorgen dat we daar waar we kunnen inderdaad die middelen op de goede wijze inzetten. Heer wethouder Paters, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. De terechte vraag van de heer Kelder, want ja, inderdaad heb ik die in een andere rol meermalen gesteld. Toen ik begon met de gesprekken met het sportplatform, heb ik eens uit laten zoeken van welke verenigingen worden nou vertegenwoordigd door het platform en welke niet. Dan zie je een interessante schifting. Het zijn vaak echt de kleinere verenigingen die ergens anders huren en dergelijke, die niet vertegenwoordigd worden door het sportplatform, maar ook aangeven van ja, eigenlijk is dat voor ons ook niet van toegevoegde waarde. We zijn wel steeds in gesprek over wie doet nou wat en hoe borg je nou dat wat jullie zeggen en dat het ook gedragen wordt. Nou, die indruk heb ik. We hebben wel de discussie ook gehad van als de gemeente nou iets wil of het sportplatform wil wat, wie zorgt er nou voor dat de verenigingen geïnformeerd worden? Nou, daar hebben we van gezegd van dat is echt een verantwoordelijkheid van het sportplatform. Die is ook opgepakt, heb ik begrepen. En maar dat een punt van aandacht is en blijft, daarover zijn we het heel snel eens. Want je wil ook echt die zekerheid hebben dat die vertegenwoordiging er ook echt is. En dat clubs dat ook echt voelen. Dat is de ene kant van het verhaal. En de andere kant van het verhaal is ook dat individuele clubs daarin ook een eigen verantwoordelijkheid hebben. Want als jij voelt als vereniging van ik heb het gevoel dat ik niet voldoende vertegenwoordigd word door een sportplatform, dan moet je daar ook zelf aan de bel trekken. En dan zijn ze ook graag bereid om daarover in gesprek te gaan. Dus het is wel een wankel evenwicht, maar ik heb niet het gevoel dat verenigingen zich niet vertegenwoordigd voelen. Meneer Kelder heeft een aanvullende vraag. Meneer Kelder, aan u het woord. Dank u wel, mevrouw voorzitter. Dan dat is mijn laatste vraag. Voor dit, in hoeverre, u zegt, uit de gesprekken met het platform ben u overtuigd van het feit dat ze alles goed vertegenwoordigen. Ja, dat zou zot zijn als zij dat niet zouden zeggen. Ja?
Maar ik zou u toch willen vragen om toch te kijken of een aantal grotere verenigingen, binnensportverenigingen, inderdaad zich wel gedragen voelen. Want met name, en dat is een discussie die we al jaren voeren, de mogelijkheden om inderdaad geld te genereren is voor de binnensport. En het klinkt hartstikke mooi, sponsoring, dat soort dingen, dat werkt gewoon niet. En de buitensport, en dat gun ik ze van harte, maar op het moment, en ik censeer het bewust, maar als ze een dubbeltje bij de consumptie opzetten, dan hebben we niks te maken met tariefverhoging, dat kunnen we op die manier wat doen. Maar die binnensport, alles wat je dus extra van hun vraagt, moet dus via contributie binnenkomen. Ja, dus ik doe toch een pleidooi om toch te zorgen dat die verenigingen goed betrokken zijn, dat ze weten wat er op hun afkomt. Dank u wel. Wethouder vervolg uw betoog. Ik neem dat punt zeker mee, voorzitter. Want uiteindelijk hebben we er allemaal belang bij. En ik weet ook dat het voor binnensportverenigingen moeilijker is dan voor buitensportverenigingen. En dat is ook de reden dat we heel bewust gekozen hebben voor het verschil in tariefverhoging voor binnen- en buitensport. Volgens mij, privatisering heb ik wat over gezegd, tarieven voor het zwembad, die komen niet hier, zoals u weet. Dat komt echt in november. En volgens mij heb ik daarmee alle vragen beantwoord. En als laatste richting de SGP, want u stelde wat over technische vragen die u gesteld had. Volgens mij hebt u de beantwoording daarvan wel gehad, op 6 juni zo'n beetje. Goed, we wachten de tweede termijn af. Soms ben je niet tevreden met het antwoord, dat kan natuurlijk ook, maar dat weet ik niet. Nee, daar ga ik ook niet over. Ik kijk naar de tweede termijn van de Raad. Heer Reusken, heer Kobus, heer Veldmeijer, dan tweede termijn. Aan u het woord, meneer Veldmeijer. Ja, voorzitter, ik had eventueel een motie aangekondigd, maar die bewaar ik voor de kadernood. Dank u wel. Dan de heer Jonker, de heer Kuilder. ChristenUnie ook niet. De heer Stolten nog. Dan is dit, dan rond ik de bespreking over dit onderwerp, kostendekkendheid sport, rond ik af en ga ik over tot het stemmen. Ik vraag eerst of iemand een stemverklaring wil afleggen. Wilt u stemming? Een stemverklaring, heer Kuilder, sorry, ik had het niet gezien. Aan u het woord, meneer Kuilder, voor een stemverklaring. Ja, dank u wel, mevrouw de voorzitter. Ik wil toch graag namens onze fractie zeggen dat wij het toch te prematuur vinden om het onderwerp nu te behandelen. En vinden eigenlijk dat het toch bij de Kater Noorden behandeld moet worden. Ik wil dat we het toch graag nog gemaakt hebben. Dank u wel. Dan ga ik nu over tot stemming. Wie is voor dit voorstel? Dat is de fractie van de ChristenUnie, de VVD, Partij van de Arbeid, GroenLinks en het GBT. Wie is tegen dit voorstel? Dat is CDA, SGP, PVV. Het voorstel is aangenomen. Dan ga ik over naar het volgende punt, wat ook rechtstreeks op de agenda van de Raad is gezet. Dat is een zienswijze op het ontwerpprogramma begroting Omgevingsdienst Twente 2020. En ik geef als eerste de heer Elsinga het woord. Oh, sorry, de heer Laarman aan u het woord. Ik begreep iemand van GBT. De heer Laarman aan u het woord. Dank u, voorzitter. Ja, op zichzelf is het GBT eigenlijk met het college eens. Als je afspraken maakt, dan moet je ook aan de afspraken houden die je gezamenlijk gemaakt hebt. En als dan eentje uit die afspraken stapt, of uit die regeling stapt, ja, dan moet je dan wel consequent blijven en toch eigenlijk gewoon de afspraken doordoen. Dus op zichzelf zijn we het met de zienswijze die het college nu indient, zijn we het wel mee eens. Maar we hebben toch nog wel een paar vragen. En het volgende is dan, is het nu een wettelijke taak om als gemeente zich aan te sluiten bij een gemeenschappelijke regeling, zoals de Omgevingsdienst Twente, welke nu gevormd wordt? En nu er sprake is dat er een van de 14 Twentse gemeenten niet mee wil doen, is dat dan wettelijk wel mogelijk? Is het wel eens mogelijk dat een van die gemeenten zegt, ja, wij gaan niet meer meedoen? Want als de Rijk aangegeven heeft dat zij een gebundelde milieuafdeling wensen, dan kan één gemeente toch niet zeggen, ja, we doen niet meer mee, we gaan het anders doen. Ja, dan zullen ze toch met andere gemeenten nog ergens samenwerken. Dus dat is eigenlijk ons niet duidelijk. Nou, de gemeente Twenteland kiest voor variant 4. Daar hebben we in het verleden kennis van kunnen nemen. Maar is dat nu een minimale variant of is dat een maximale variant van deelname? Dit is in eerste instantie in eerste termijn de vraag, voorzitter. Dank u wel. Dan kijk naar de rechterkant, ChristenUnie.
Ja, mevrouw Uitslag, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Voor ons ligt de ontwerpprogrammabegroting ODT 2020. Aan ons als raad wordt voorgesteld om zienswijze kenbaar te maken op de ontwerpbegroting. Onze CDA-fractie stemt hier graag mee in. Echter hebben we nog een aantal aanvullende vragen voor de portefeuillehouder. Op pagina 9 wordt gesproken over het samenvallen van het werkgebied van het ODT met dat van de veiligheidsregio, het waterschap Verstromen en de regio Twente en de GGD. Vervolgens komt de samenwerking maar zeer sumier aan bod. Verder valt op dat het zogenaamde case management vooral bij de gemeente wordt belegd. Dat roept vragen op over de afstemming en samenwerking tussen partijen. Het bestuur van ODT gaat over de inrichting van de organisatie en uiteindelijk is de gemeente verantwoordelijk voor het afgeven van een vergunning. Dat vanuit de inwoner geredeneerd de gemeente eerste aanspreekpunt is, ligt voor de hand. Maar zeker bij complexe vergunningsverleningen, of dat nu industrieel of agrarisch is, komen GGD en brandweer vaak ook in beeld en is waarschijnlijk afstemming nodig. In de Twentse context betekent dit dat de adviezen vanuit de drie verschillende organisaties naar de gemeente gaan. Wellicht is het vanuit het perspectief van integraliteit van advisering te overwegen om juist ODT aan te wijzen als de procesverantwoordelijke voor het gehele vergunningstraject, zodat onze gemeente op basis van een integraal advies een formeel besluit kan nemen. Zoals het nu is geformuleerd, lijkt het erop dat de gemeente ervoor moet zorgen dat alle relevante adviezen worden verkregen. Kan de portefeuillehouder aangeven waarom er is gekozen voor coördinatie van vergunningverlening op gemeentelijk niveau in plaats van coördinatie bij de centrale adviseur voor de vergunningverlening in het ruimtelijk domein? En in de begroting wordt ook gesproken over het opstellen van lokale toezichtprogramma's. Het toezichtprogramma wordt niet bij de begroting van ODT behandeld en komt op een ander moment in het jaar aan de orde. Omdat toezicht op het ruimtelijk domein raakvlakken heeft met het risicoprofiel dat de veiligheidsregio heeft opgesteld, is het wellicht wenselijk om beide documenten in samenhang in deze raad te bespreken, zodat wij een integrale afweging kunnen maken over de lokaal benodigde inspanning voor toezicht. Is het college bereid om te bevorderen dat het ODT en de VRT hun jaarlijkse plannen tegelijkertijd voor behandeling aanbieden? En dan nog de laatste vraag. Op pagina 36 wordt expliciet gesproken over vennootschapsbelasting. Dat is op zich helder. Maar er staat geen verwijzing naar BTW, terwijl mogelijke BTW moet worden betaald over de diensten die bij de gemeente Twenterand worden afgenomen. Kunt u nagaan of er in de begroting rekening is gehouden met de betalen BTW over de afgenomen diensten? Tot zover onze eerste termijn, voorzitter. Dank u wel. Dan kijk ik verder naar de heer Jonker, de heer Veldmeijer, de heer Kobus, de heer Reusken. Dan geef ik het stokje over aan de Nestor van de Raad. Onderwijl u naar de kateert loopt, heb ik in de vraagstelling die ik heb meegenomen ook een technische vraag meegenomen. En het is aan u, portefeuilleauteur, of u daar ook direct op reageert. Aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Ik ga gewoon eventjes de vragen mee langs zoals ze gesteld zijn, ook door de heer Laarman namens het GBT. Als we kijken naar de omgevingsdiensten, dan zijn die altijd gekoppeld, behalve in Gelderland, maar goed, dat is Gelderland, aan de veiligheidsregio. Dus de grenzen van de veiligheidsregio zijn ook de grenzen van de omgevingsdiensten. Dat is één. En vervolgens zijn er basistaken die naar de omgevingsdiensten moeten. Dat is niet variant 4, variant is meer. Maar basistaken heb je vervolgens ook bij een omgevingsdienst te maken met robuustheid. En robuustheid houdt in dat je een aantal bedrijven moet hebben voor inspecties, dat je een aantal inspecties op jaarbasis moet kunnen doen. En ben je te klein als regio, dan loop je de kans dat je niet robuust genoeg bent. En krijg je daarvoor een aanwijzing vanuit de minister. Vandaar dat bij de omgevingsdienst Twente
er heel lang gesproken is over het basistakenpakket en een pluspakket. En vervolgens is in 2017 gekozen voor variant 4. Dat alle gemeentes variant 4, vraag me nu niet precies wat variant 4 is, dat wist ik toen wel, maar dat alle gemeentes variant 4 zouden inbrengen bij de Omgevingsdienst Twente. Om juist die robuustheid te krijgen en om ook zo een omgevingsdienst te krijgen die alle taken kan doen en ook op een goede manier verantwoordelijk kwalitatief dat allemaal kan opzetten. Vandaar dat variant 4 gekozen is. In het verleden had Twenterand nog dat we meer wilden overbrengen, maar op een bepaald moment is variant 4 gekozen. Hebben wij ook gezegd, doen wij ook variant 4. Conformeren wij ons aan. Eén gemeente is er waar op dit moment die gewoon gezegd heeft, we doen alleen maar de basistaken dragen we over. Dus we doen dan wettelijk aan de eis, maar niet aan de afspraken die we met elkaar gemaakt hebben. Dus vandaar dat ook de Omgevingsdienst, het dagelijks bestuur van de Omgevingsdienst, ter zienswijze deze begroting heeft neergelegd. Waarbij er van uitgegaan wordt dat die ene gemeente wel variant 4 gaat doen, daar is alles op berekend. En ik wil u wel zeggen, ik ben daar zelf ontzettend scherp op. Ik heb natuurlijk wel wat ervaring met omgevingsdiensten uit mijn verre verleden. Om ook deze gemeente steeds te wijzen op hun verantwoordelijkheid. Toen hebben we die afspraak gemaakt om variant 4 in te brengen. Alle gemeenten, alle 14 en de provincie, die hoort er ook bij, om die variant in te brengen. Dus vandaar ook dat in deze zienswijze door het college u voorgesteld, dat heel scherp wordt opgenomen. Want ook die ene gemeente wordt eigenlijk onder druk gezet, dat hoop ik, dat ze variant 4 gaan inbrengen. Dat hebben ze nog niet gedaan, maar goed, de druk blijft erop. Want als ze dat niet doen, heeft het consequenties voor de hoogte van ook onze bijdrage. Inderdaad, dat is een interruptie van de heer Laman. Aan u het woord. Ja, ook om een tweede termijn te voorkomen en ik heb ook een vraag naar aanleiding van hetgeen nu naar voren is gebracht. Maar in de krant stond te lezen dat de ambtenaren van de gemeente Almelo niet appig zijn op de overstap naar de Omgevingsdienst Twente. Klopt het krantbericht dat Almelo de gemeente is die zich niet wil aansluiten? Nee, dat is niet zo. Dat is niet Almelo. En ik was wat verbaasd over dit bericht, maar ja, ik weet niet hoe het in Almelo ambtelijk gaat. Hè. Op een bepaald moment had je een gemeenschappelijke ondernemingsraad die alle ins en outs heel duidelijk voor alle gemeenten heeft gedaan hoe het allemaal precies zit. En vervolgens zijn op 1 januari de medewerkers overgegaan. Ik spreek met de medewerkers van Twenterand en die zien juist het positieve ervan in. En waarom dat in Almelo zo is, ik zou het niet weten. Aanvullende vraag van uw kant. Nou, ik heb wel aanvullende vragen. En die hielden in als Almelo dat is dan. De huisvesting is ook in Almelo. Laten wij dan de huisvesting ophalen. Maar dat is nu niet aan de orde. Dus dank u, voorzitter. Nee, dank u. Dank u wel voor de opmerking. Aan de orde. U vervolgt. Ja, dank u wel. Mevrouw Uitslag is positief over datgene wat hier wordt aangegeven. Ze geeft het aan, de ODT is echt gekoppeld aan de veiligheidsregio, behalve in Gelderland. Maar er zijn er 7 in plaats van 3. Dus dat is een ander verhaal, is vanaf het begin 10 jaar geleden. Zolang zijn die omgevingsdiensten, de regionale uitvoeringsorganisatie er al. Maar de koppeling is met de veiligheidsregio. Er moet natuurlijk samengewerkt worden. Je begint met een nieuwe dienst met heel veel nieuwe medewerkers om dat op een goede manier vorm te geven. Dus die samenwerking wordt ook op een goede manier met waterschappen en daar waar iedereen nodig is, wordt dat inhoud gegeven. Leidend is natuurlijk wel de case manager van de gemeenten. Die ook zorgt dat de goede communicatie is tussen de Omgevingsdienst Twente en vervolgens ook de gemeente. En er wordt natuurlijk heel erg gekeken naar die afstemming. Als het om complexe vergunningen gaat, ligt alles bij over alle vergunningen waar het over gaat, bij de Omgevingsdienst. En een gemeente krijgt een integraal verhaal waar alle elementen in staan. Dat komt bij ons en wij geven dan onze handtekening erop. Dus dat wordt op een zeer zorgvuldige manier gedaan. En natuurlijk ben je met een nieuwe organisatie ben je aan het kijken van wat voor systeem moet je hebben. Hoe koppel je al die verschillende medewerkers? Maar er worden hele mooie stappen gezet. Waarvan ik denk van, wat mij betreft als Twente. En goed, ik spreek natuurlijk wat uit ervaring. Vind ik dat er een omgevingsdienst staat die er staat. Maar er moet natuurlijk wel heel veel nog gebeuren.
Dus dat is zeg maar. Dus wij krijgen formeel alle elementen om onze handtekening te kunnen zetten over de vergunningen. Nou, dat is denk ik het formeel besluit. Ja, u vraagt om documenten aan elkaar te koppelen. Nou, ik doe die uitspraak gewoon niet. Ik bedoel, want ik weet niet precies, hè, als ik kijk naar de VRT, komt hier met een beleidsplan waar ik ook mijn bijdrage aan zal leveren als meelezer. Die komt op een bepaald moment met een beleidsplan. En de ODT heeft een hele andere plan. Het is een uitvoeringsorganisatie om te zorgen dat wij de vergunningen krijgen kwalitatief die we nodig hebben. Dat is een hele andere als de VRT. Dus wat u vraagt, die integrale benadering, zeg ik u nu toe. Omdat ik niet weet wat ik toe zeg, maar ook niet weet wat de meerwaarde daarvan is. Laat ik dat maar heel duidelijk zo zeggen. En dan die vennootschapsbelasting. Ik weet het gewoon niet. Technische vraag. Krijgt u antwoord op, maar ik zou het niet zo kunnen zeggen. Daar ben ik heel helder op. Voorzitter, volgens mij heb ik de elementen allemaal gepakt die nodig zijn. En ja, ik wacht de tweede termijn op. En ik blijf hier maar even zitten aan de collegekant. Prima, dank u wel voor uw beantwoording eerste termijn. Voor zover ik meegeschreven heb, klopt het dat u de vragen die gesteld zijn ook beantwoord heeft. Ik kijk de raad rond, heeft de behoefte aan de tweede termijn? Nee, niet het geval. Dan gaan we over tot stemming. En geef ik in stemming het raadsvoorstel ontwerpprogrammabegroting Omgevingsdienst Twente 2020. Wie is voor het voorstel? GBT, ChristenUnie, CDA, SGP, PVV, VVD en PvdA GroenLinks. Het voorstel is aangenomen. Sluit u de vergadering? Nee, ik heb nog een voorstel. Ja. Ik hou het graag eerder. De heer Smel had natuurlijk als voorzitter graag de vergadering willen afhameren, maar we hebben nog een laatste punt. Dat is de motie vreemd aan de agenda. Dat is de motie over de eikenprocessierups. En ik geef de heer Kobus het woord. Aan u het woord, meneer Kobus. Ja, voorzitter. Gezien de tijd zal ik het kort houden. We hebben een motie voorbereid die door bijna alle fracties is ondertekend hier, op 1A. Die eigenlijk tot strekking heeft om een gezamenlijke aanpak binnen Twente te krijgen voor de bestrijding van de eikenprocessierups, zoals die ook in Limburg gebeurt, want daar zijn ze zeer succesvol. De motie wordt hier nu in Twenteland ingebracht, maar hij wordt in alle gemeenten in Twente wordt hij ingebracht door de VVD. Moet ik hem voorlezen of zullen we hem gewoon gelijk verspreiden? Ja, ik denk, als u even het verzoekt het college samen op te trekken met de provincie, ik doe het even met mijn eigen woorden. Ja, om ervoor te zorgen dat de Twentse gemeenten de handen ineens slaan met elkaar, de regio en de provincie, om de meest adequate wijze van bestrijding te onderzoeken, te kiezen en uit te voeren. Hier onder andere in contact te treden met Limburg om te informeren hoe hun succesformule werkt. En om met een gezamenlijk plan van aanpak te komen voor de bestrijding van de processierups. En daarin direct te kijken naar de aanpak van invasieve exoten zoals bijvoorbeeld de Japanse duizendknoop. Dat is het verzoek aan het college. Ja. De motie wordt ingediend en is motie 8, omdat die aan het begin van de vergadering al moet worden ingediend, met motie vreemd aan de orde. En ik kijk nog even naar de raad, of iemand nog het woord wil voeren. Niet? Kijk, dan kijk ik naar het college, want ik denk dat het goed is op een reactie van het college. En dan ondertussen wordt die verspreid. U heeft de tekst al? Ja, de wethouder die heeft de tekst, dus kan een reactie namens het college geven. Wethouder Paters, aan u het woord namens het college. Voorzitter, dank u wel en dank voor de motie. We zien inderdaad dat het een toenemend probleem wordt, de eikenprocessierups. En we horen ook al over andere rupsen die eraan komen. Rupsje nooit genoeg, zeg maar. En we zijn uiteraard bereid om in het Twentse verband te kijken of we daarin samen op kunnen trekken, ja of nee. En of we ook van elkaar kunnen leren daar waar andere gemeenten het doen. Dus punt 1 van uw dictum lijkt mij geen enkel probleem. Punt 2, we zijn er bereid om naar te kijken. Maar u moet zich wel realiseren dat
u nu dingen wel aan elkaar knoopt en de Japanse duizendknoop, daar heeft niet iedereen evenveel last van. Zit ook niet in mijn portefeuille, de eigen procesjurups wel, omdat we die onder gezondheidszorg geparkeerd hebben. Maar mochten we daar in de gesprekken met de omliggende gemeenten ook samen in op kunnen trekken, dan zie ik geen enkele reden waarom we dat niet zouden doen. Oké, ik ben ook bereid om naar eventueel Limburg te gaan om te kijken hoe daar het succes gevoerd kan worden. Dat was dictum 2. Ja, dat was dictum 2 namelijk. Dus, Ja, voorzitter, als rechtgehouden Limburg-Viel heb ik graag de bereidheid om ter plekke te gaan kijken hoe ze dat doen. Goed, nee, want u sloeg duidelijk dictum 2 over en ik ging meteen naar dictum 3. Maar goed. De motie wordt zeg maar vermenigvuldigd. Ik zit even te zoeken ook of we daarop moeten wachten. Of dat u zegt, de meesten hebben wel per mail de motie gehad. Even nog kijken. Hij is per mail verspreid. Even voor de mensen, dat niemand denkt van nou, ze stemmen over iets wat ze niet kennen. De motie is vooraf per mail verspreid. Ik wou bestrijd verspreid, wou ik zeggen. Dan stel ik voor dat we overgaan tot stemming. Is er iemand die een stemverklaring wil geven? Dan ga ik over, zoals het altijd gebruikelijk is, tot stemming. Wie is voor deze motie? Gemeente Belang Twente Rand, PvdA, GroenLinks, VVD, Partij voor de Vrijheid, SGP, CDA, ChristenUnie. De motie is unaniem aangenomen. Ik sluit de vergadering. Kijk eens, het is een latertje geworden, 11:30. Naast mij staat Erik Kobus van de VVD. Die heeft de motie vreemd voor het laatst bewaard, Erik. Ja. Kijk even naar het scherm of je in beeld bent, want we kunnen niet inzoomen met de techniek even. Bijna algemene stemmen. Er was één partij die niet mee zou doen, vertelde je? Nou nee, deze motie is pas vandaag tot stand gekomen, dus was vrij laat. Eén partij heeft niet direct toegezegd meer te willen indienen, maar heeft hem wel gesteund, zag ik net. En dat had meer te maken dat ze wilden afwachten wat de reactie van het college was. Ja, ja. Nou ja, de reactie was duidelijk. Het wordt breed gedragen. Het wordt een Twents initiatief, maar Limburg heeft het voortouw genomen daarin, heb ik dat begrepen? Nee, het schijnt dat in Limburg is er ook een gezamenlijke aanpak, hè, want dit is een probleem wat niet bij de gemeentegrens ophoudt. En ik heb mij laten vertellen dat in Limburg het aantal klachten wat je daar krijgt op twee handen te tellen is. Terwijl er hier afgelopen weekend al meer dan 2000 meldingen zijn binnengekomen. Dus dat is heel veel. In Limburg doen ze er ook al wat langer over. Die eikenprocessierups is daar ook het land binnengekomen. Hè, dus die hebben al wat langer ervaring en wat langer problemen mee. Maar daar gaat het goed. En we hebben als VVD Twente met elkaar besloten om deze motie in te dienen. Twente breed. Vandaar ook dat er over die exhorten wordt gepraat van de duizendknoop. Dat speelt misschien in Twenteland niet zo, maar wel in andere gemeenten. Dus vandaar dat dat opgenomen is in de motie. Oké, okay, bedankt voor je commentaar. En graag gefeliciteerd met het aannemen van de motie. Ja? Oké. Okay. Kijk eens, dat was het. U hoort op de achtergrond het alarm. We moeten het pand verlaten, geloof ik. Het alarm is afgezet. Ik ga wel afsluiten. Het is 11:30, het is welletjes geweest. Donderdagavond het programma Politieke Stemmen op Delta FM. We hebben geen fractievoorzitters in deze uitzending, omdat zij een heel belangrijke raadsinformatieavond hebben. Waren er geen fractievoorzitters beschikbaar. Ik ga wel met een paar interessante gasten aan tafel, waaronder de voorzitter van de ondernemingsraad van Soeco. En misschien kunnen we terugkomen op de perikelen rond de huizen aan het kanaal. Dus alle reden om donderdagavond van 7 tot 8 te kijken naar Politieke Stem op Delta FM. En ik dank u voor uw aandacht voor deze wat lange raadsvergadering met een historisch besluit. De koopzondagen, ook in Twenterand, niet in 4 kernen, maar in 2.